Goedemorgen. Na een week die nogal enerverend is geweest, staat dit team er toch maar weer. Gelukkig zijn er dan toch nogal veel mensen die je steunen en achter je blijven staan. Het team HKC en HVJ is een team wat gelukkig veel overleg heeft, ook makkelijk met elkaar kan beslissen en een klein team beslist makkelijk. We gaan vandaag ook uw hengsten zorgvuldig en goed, wel overwogen bekijken. We hebben een goede discussie en kunnen vlot en snel beslissen met elkaar. Wij wensen u als kijkers en toeschouwers veel kijkplezier en u als eigenaar en trainer veel succes toe. Johan Hamminga is vandaag degene die op het laatste moment is gevraagd, de instructies geeft en luistert u daar ook naar. Verder bestaat dit team uit Jos van der Wal, Gotien Sipsma vanuit de verrichting, Ellen van Gastel vanuit de sport, Corrie Terpstra en Piet Bergsma vanuit exterieur en inspectie. Nogmaals, veel plezier en geniet van deze jonge dieren, want daar draait het tenslotte om. Nog een huishoudelijke mededeling. Dit is de eerste voorrijdag en bij deze eerste voorrijdag geven wij geen commentaar nog, want het beeld is nog wat onzeker en de paarden zijn nog in een vreemde omgeving. Bij de tweede voorrijdag krijgt u een uitgebreid verslag en wordt u ook mondeling bijgepraat. Veel succes en een fijne dag. Goedemorgen dames en heren voor deze eerste voorrijdag op woensdag 4 juni. En morgen ook 5 juni. We hebben vandaag op het programma staan 23 hengsten. Er staan in uw catalogus 22 en nummer 50. Komt daarbij die verhuist van morgen naar vandaag. Tussen 9 en 11 presenteren de groepen 1 tot en met 6 zich. En na de pauze de groepen 7 tot en met 11. En het spits wordt afgebeten vanmorgen door de nummers 1 en 2. En u herkent de nummers 1 uit elke groep aan hun oranje band. En nummer 1, dat is Tjerre W. Sterhengst en die wordt gepresenteerd door Sabine van der Loenhorst. Tjerre W. is een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Wanda Mincheka, een stermerrie van Pier 448. Tjerre komt uit stam 110. Hij heeft een verwantschap van 18,47% en zijn geboortedatum is 28 juli 2022. Gefokt door P.J.M. Wilms uit Strijbos uit Grashoek en in eigendom van P.N.M. Tank uit Vragender. En de nummer 2 die u hier in de baan ziet, dat is Topper van het Hoge Mijnen. Een sterhengst die wordt gepresenteerd door Jacob van der Heijden. Topper is een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Zweltje Pracht Wopke en zij is een steramerrie van Heike 482. Topper komt uit merrielijn 28, heeft een verwantschap van 17,23%. Hij is geboren op 30 april 2022. Gefokt door S. Heijing-Wielens uit Vragender en in eigendom van stoeterij Friese Visser Drachten en Merle Veuring uit Hengelo. Wij wensen iedereen veel succes vandaag op deze eerste voorrijdag. Good morning, ladies and gentlemen. Very warm welcome to our first presentation day on Wednesday, June the 5th. We'll present today for you 22 young stallions, 23 to be exact, number 50 has moved from tomorrow to today. We start with number 1, Tjerre W. He's being presented by Sabine van der Loenhorst. Tjerre is a son of Auwert 514 and his dam is Wanda Mincheka. She's a star mare from Pier 448.
Jerry descends from mare line 110, has a kinship of 18.47%, and his height width is 1.69. The number 2 in this first presentation is Topper van het Hoge Mijnen. Topper is a star stallion, 3-year-old, sired by Wander 512, and his dam is Sveldje Pracht Wopke. She's a star A mare from Heike 4A2. Topper is bred by S. Heijink Wielens in Vragender and owned by Stoeterij Friese Visser in Drachten and Merle Veurink in Hengelo. He descends from mare line 28. He has a kinship of 17.23% and his height width is 1.60. Braaf. Je mag de baan zo goed mogelijk verdelen. Ja, weer een beetje opvangen, Sabine. Gebruik daarbij ook vooral de wand, dat je niet in de teugel te veel op hoeft te vangen. Kijk, dan komt hij al mooi terug. Daar ontspant hij het beter. Dus vaak een keer afwennen, dat je niet achter de ander aan blijft plakken. Braaf. Gewoon een beetje opzoeken. Juist, dat is wel juist. Dat beeld, Sabine. Nog een klein, ja, dan de hand maar een beetje omhoog naar voren. Dat hij de hand meeneemt naar voren. Ja, braaf. En maak daar rustig wat overgangetjes in. Dat je daarmee aan het werk komt. Dat is goed, Jacob. Dit tempo is wel mooi. En dan iedere keer nog een beetje aandacht schenken aan de lengte in de hals. Dat hij de neus... Ja, kijk, dat is een mooi stuk. Dat is goed. Daar vooral een beetje aandacht aan besteden. Het zijn jonge paarden, maar als ze direct in de juiste richting worden gereden, heb je daar veel voordeel van in de opleiding van je paard. Dat is mooi, Sabine. Zo, dat is mooi. Zo ernaartoe. Goed gedaan. Braaf. Zo, een keer weer. Misschien even een keer, als je het zo goed aanvoelt, Sabine, kun je misschien even een keer aangalopperen. Mag daarbij rustig in de volte. Hoeft niet de hele lange zijde. Dus mag best even in de volte. Een beetje steun zoeken aan de wand op het moment dat je aan wil springen. Ja, dat was een beetje een ongunstig moment. Net met een ander paard erbij, maar strijk dat maar weer glad naar voren. Ja, juist daar naartoe. Goed, juist. Juist, dat Jacob. En iedere keer uitnodigen Jacob in je binnenhand, dat hij net een beetje rek. Net een beetje makkelijker mee naar voren gaat. Dat is mooi, Sabine. Goed, een keer weer draven, een keer op de andere hand. Als je zo 1 rondje hebt gegaloppeerd, liever 2 keer een stukje galopperen dan 1 keer een lang stuk. Dat die paarden die overgangen makkelijk leren. Dat is mooi, Jacob. Daar komt hij mooi op lengte. Zo dat werk leren. Goed. Ja, dan tussendoor even een keer weer stappen. Stap mooi naar voren. Verruimen. Echt laten marcheren. Echt zo'n diagonaal gebruiken. Zeg, doe maar. Schuif er maar heen. Juist. Ja, druk dat maar weg. Dat leren. Dat leren. Dat is mooi, Sabine. Kijk. Echt leren over de rug door te marcheren. Als het op de rechte lijn nog wat moeilijker is, Jacob, doe je wenden. In de wending wil een paard makkelijker de hand volgen. Krijg je het mooier. Daar achteraan. Daar gaat hij stappen. Heel goed. Dat werkt, hoor. Zo een paard leren in zijn opleiding wat hij moet doen. Goeie overgang, Sabine. Goed gedaan. Zo, juist, dat is een mooie houding. Kijk, daar komt ontspanning. Daar komt een natuurlijke bewegingsafloop onder. Dat is ook echt wat een paard van nature dus aanbiedt. Onze taak is als begeleider, als ruiter, om het paard in die situatie te brengen dat hij het gevraagde zo gemakkelijk mogelijk uit kan voeren op een natuurlijke wijze. Mooi, Sabine, vooruit. Ja, hij moet inmesten, wacht even. Zo, braaf. Ja, je hoeft het niet laten staan, maar met je overgang moest je even wachten. Dat is wel goed, Jacob. Zo marcheert hij er wel lekker overheen. Hals mag zeker niet korter worden. Kijk, dat beeld, dat hij dat daar net naartoe drukt. Zo, juist. Kijk, daar krijg je afdruk. Dan krijgt het achterbeen ook de kans om onder te komen. Als het harder gaat, krijgt hij geen tijd om onder te treden. Pas op, Jacob, hij duikt daar een beetje terug. Even een keer weg daar.
Juist. Ja, daar gaat hij weer. Braaf. Weer een overgangetje naar de galop. Heeft Sabine al voor je. Pas op, hè, Sabine. Hou het voor je uit, hè. Druk aan, hou het voor je uit. Ja, braaf. Braaf. Dat stukje werk. Zo ernaartoe. Mooi. Mooi. Keer weer draven. Braaf. Goed. Kijk, Jacob, daar naartoe, hè. Dan maakt hij een beetje verbinding naar de hand toe. En dat is belangrijk. Goed zo. Juist. Mooi, Sabine. Daar, braaf. Daar begint hij naar de hand toe te drukken. Maak daar nog een keer een overgangetje in naar de stap. Zo laten werken. Goed. Juist, daar, Jacob. Dat is mooi. Dat is meer ontspannen. Braaf. Dat is beter ontspannen. Daar achteraan. Ja, tik je omhoog met de hand. Daar kruipt hij een beetje terug. Nou, dan tik je even een keer omhoog, hand voor, daarheen. Kijk, dat is de bedoeling. Mooi, in stap overgaan. Een keer hals laten strekken. Braaf. Ja, even een keer weer aandraven. Ja, goed gedaan. Ja hoor. Wend maar af. Een keer opnieuw de overgang. Zo voorwaarts er naartoe rijden. Braaf. Juist. En laat maar stappen. En doe in de stap een beetje wendingenwerk. Dus niet alleen rechtuit. Want naarmate dat een paard de hals beter laat zakken en je begint te wenden, rekt dat nog mooier op. Laat stappen, Jacob. Wenden en laat stappen. Druk daar achteraan. Wenden en laten stappen. Druk hem weg. Druk hem naar voren. Dat. Mooi. Mooi. Dat werkt hoor. Goed, goed. Zo leren, kijk, daarheen te stappen. Mooi. Oké. Bedankt voor jullie voorstelling. Ik neem aan dat het genoeg is. Oké. Dankjewel, Johan, voor de toelichting, de begeleiding van deze eerste groep met jonge hengsten. Fijn dat Johan vandaag en ook de komende voorrijdagen bereid is om te ondersteunen hierin. Hij is natuurlijk een ervaren dressuurtrainer en ook heeft zitting in de selectiecommissie voor het WK Jonge Dressuurpaarden. Dus een deskundige man op de juiste plek. Wij vervolgen het programma met groep nummer 2. En in die groep zullen we Sieboud AR zien met Jelme Ketelaar en Jimmy van de Meijkade met Tao Negishi. En bij elke groep geldt de ruiter met de oranje band om de arm is de nummer 1 uit die betreffende groep. En met nummer 3 ziet u binnenkomen Sieboud AR, een sterhengst, 4 jaar oud, uit stam 28 met een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,68 meter. Sieboud is een zoon van Wieboud 511 en zijn moeder is Meinau 2 van der Homar en zij is een sterpreferente dubbel A-merrie van Tjalle 454. Sieboud is gefokt door de familie Age-Okkema en de familie Visser uit Budaard en de eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. En met nummer 4 ziet u binnenkomen Jimmy van de Meijkade. Ook Jimmy is 4 jaar oud. Hij is een sterhengst van Tjebbe 500. En Jimmy wordt gepresenteerd door Tao Negishi.
Jimmy is de zoon van Tjebbe 500. Zijn moeder is Annette van der Meijkade. Zij is een kroon dubbel A-merrie van Jouwe 485. En Hengst is gefokt en in eigendom bij Willem Lokhorst en Alice Bloemendaal uit Ederveen. And ladies and gentlemen, you see group number 2. Trouw doe ik eerst maar een beetje aandraven. That's number 3. He's Seabout AR, a star stallion born in 2021. He descends from Mareline 28, has a kinship of 17.2%, its height at width is 1.68. Seabout is a son of Wieboud 511, and his dam is Meinoud 2 van der Holmar, and she is a star preference double A mare from Challe 454. Seabout is bred by the families Okkema, Age Okkema and family Visser in Budaard and is owned by Age Okkema family in Sigriswoude. And with number 4, you see Jimmy van der Meijkade. Jimmy is being presented by Tao Negishi. Jimmy descends from Mareline 27. He's also born in 2021, so he's 4 years old. He has a kinship of 18.05% and his height at width is 1.62. Jimmy's sire is Tjebbe 500. His dam is Annette van der Meijkade, a crown double A mare from Jouwe 485. Jimmy is born and bred and owned by Willem Lokhorst and Alice Bloemendaal, Ederveen. Jij bent niet tegen het paard, jij bent met het paard. Mooi, ga maar mee. Ga maar mee, laat me gaan. Braaf. Klop je, braaf. Zo, ja, precies. Heel goed. Heel goed. Met het paard zijn. Braaf. Juist. Dat is goed, Jelmer. Heel mooi. Zo kan zo'n paard dan mooi ontspannen. Laat de hals al een beetje zakken. Heel goed. Dat werkt, hoor. En als je zo de overgangen, als je daaruit de overgangen aandraaft en weer stapt en weer aandraaft, ja, dan kun je mooi de kwaliteit beoordelen. Dat is belangrijk. Beter touw, veel beter, hè? Ga maar mee, hè? Ja, heel goed. Heel goed. Precies. Precies. Onderweg een keer belonen met je binnenhand. Ja, precies. Laat gaan. Laat het beestje lopen. Braaf. Ja. Hij is zelf ook touw. Makkelijk, hè? Dit is een mooie dag voor jou. Ja. Zo. Zo, ja. Laat maar gaan, touw. Goed zo. Hand een beetje mee naar voren. Laat maar gaan. Braaf. Zo. Ja, praat een beetje met het paard dat hij zich op zijn gemak voelt. Heel goed. Heel goed. Zo, ja, dat werk leren. Een keer op de andere hand. Gewoon makkelijk een lijn zoeken waar je makkelijk van hand kan veranderen. Waar je een beetje ruimte hebt. Touw, zo is goed. Kijk, braaf. Niet optillen. Laat het paard in de hals. Ja, ga maar mee. Niet optillen, niet er tegenin. Altijd mee. Mooi. Dit werk, heren. Zo. Juist. Goed zo. Juist, daar mooi achteraan. Precies. Je mag hem, Jelmer, je mag hem zo ver laten zakken. Zo ver als hij ook tegen de hand aan blijft drukken. Als hij verder zakt en hij knikt erachter en wordt te licht, dan was het te ver. Dus hij moet er zo naar voren tegen, ja daar, hij moet er zo tegenaan blijven drukken om zich in de bovenlijn goed aangespannen te houden. Kijk, dat is goed. Dat is mooi. Keurig. Beter, hè, touw? Ja, zeker. Makkelijk. Zo, ja, wenden. Doe maar vaker een keer wenden. Dat jij nog wat meer het stuur in handen neemt. Wend maar af. Braaf. Daar achteraan. Ga er maar in mee. Zo. Ja, braaf. Maak nog een keer weer een overgang. Wend maar af.
Zo, een keer afwenden. Ja. Ja. Stap door, touw, stap door. Ja, turn to the left. Zo, stap door. Ga mee. Schuif uit, ga mee. Dat. Ja, daar, braaf. Goed gedaan. Ja, dat werk. Zo, kun je weer aandraven. Mooi. Zo stapt die Jelmer, dat is goed. Zo breng je het paard in de bovenlijn, in zijn lichaam, in de ideale positie om de stap zo goed mogelijk uit te voeren. Zo komt er meer rust, Tao, dat is goed. Zo, ja, goed. Zo. Keer voorbereiden voor een galopje. Braaf. Dit is een mooie houding hoor. Zo naar de hand toe. Ja, goed gedaan. En weer mee zijn. Ja, altijd mee zijn. Ja, braaf, naar voren. Zo. Buitenbeen, ja. Ja, braaf. Zo. Mag ook best een beetje de zit verlichten, Jelmer, dat die ietsjes makkelijker erin vloeit. Ja, je mag best een beetje licht zitten. Mooi. Dit werk, goed gedaan. Zo, ja. Zo doorrijden. Zo kom je weer in de spotlights. Zo, ja. Goed, keer weer draven. Niet erg, dat is niet erg. Gewoon rustig terugnemen. Eerst even weer rust in de draftouw. Rustig. Ja, keer op de andere hand. Keer stappen. Weer zo'n overgangetje meenemen. Naar voren, erin stappen. Hand mee naar voren. En doorstappen. Hand mee en doorstappen. Dat werkt. Ja, goed touw. Die kant op. Zo, ja. Mooi. Juist. Juist. Goed. Zo er naartoe stappen. Ja, hoeft niet lager. Maar daar net even een beetje bijdrijven. Dat hij daar verbinding. Dat hij die neus meeneemt. Daar, ja. Daar naartoe werken. Dat is goed. Zo. Goed. Iets actiever nog touw. Hij kan nog een tandje erbij. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Ja. Ja. Ja, braaf. Dat. Dat. Juist. Een keer wenden. En dat ook een keer ietsje schuin oversteken. Doorstappen. Doorstappen. Juist. Juist. Doorstappen. Doorstappen. Ja. Handen niet te diep. Hand mooi mee naar voren. Kijk, daar gaat hij stappen. Juist. Dat is de bedoeling. Een keer weer aandraven. Goed. Ja. Zo. Ja, en dan neem je geleidelijk aan, neem je weer een klein beetje op. Dat je het ook in de draf paard goed voor je hebt. Juist. Mooi. En dan bereid hem maar een keer voor de overgang naar de galop. Zo. Ja. Ja. Ja, rij maar door, Jan. Rij maar gewoon door. Hij pakt dat vanzelf op. Ja. Goed zo. Klein beetje aanvullen met je beentouw. Met je been een beetje aandrukken. Hand mee naar voren. Juist, dat hij daarheen. Die kant op. Goed zo. Dat is mooi, Jelmer. Daar naartoe, hoor. Goed. Juist. Goed. Pak rustig een keer een grote volte. Een beetje de ruimte opzoeken. Mooi. Mooi. Dat werkt. Zo, niet ronder. Zo er tegenaan. Ja, buitenbeen erbij touwen. Goed gedaan. Goed gedaan. Zo, even weer draven. Niet te lang aan één stuk galopperen. Zo, ja. Braaf. Goed. Ja. Zo komt er meer rust. Braaf. Goed. Pak een grote volte. Doe op die grote volte een keer naar de stap. Laat je hals een beetje zakken. Ja.
Braaf. En doorstappen, doorstappen. En dan als hij zo mooi op lengte stapt, druk dan nog 1 keer aan met 2 benen. Kijken of hij makkelijk aandraaft en dan weer stappen. Op je been laten reageren. Ja, braaf. En weer stappen. Zo, ja. Nog een keer aandraven, touw met langere teugel. Aandrukken met been. Ja, ja, ja. Mooi. Wenden, wenden en weer stappen. Goed. En vlijtig doorstappen met een langere teugel. Juist. Dat je ook echt kan marcheren. Echt door kan stappen. Fijn. En dat... Braaf. Dat is helemaal niet erg als een paard even een keer wat afgeleid is. Maar als wij vanuit het zadel iedere keer maar zeggen, kom, stap door, kom. De aandacht daarop vestigen. Heel goed. Ja, doorstappen. Doorstappen. Daar moet hij zijn werk leren. Goed, dat is goed touw. Nou laat hij de hals al beter zakken. Mooi. Heren, bedankt voor de presentatie. U ziet de baan binnenkomen. Groep 3. De paarden 5 en 6. Nummer 5, dat is Niels P.J. Niels is een sterhengst, geboren in 2020. Hij is 5 jaar. Een zoon van Marcus 491 en zijn moeder is Amanda Z. De model AA-merrie van Norbert 444. Niels P.J. komt uit de merriestam 139, heeft een verwantschap van 18,11% en een schofthoogte van 1,70 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij Jeanette van der Ark en Pieter Wijbinga in Oudwoude. En Niels, zoals u ziet, wordt gepresenteerd door Lisette Westerbeek en zij is ook te herkennen aan de oranje band om haar arm. En de tweede hengst in deze groep is nummer 6. En dat is Sikke van het Sarabos. Sikke is een sterhengst, geboren in 2021, 4 jaar dus. Een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Sjoertje van Sarabos, een stermerrie van Heidse 425. Sikke komt uit merrielijn 214, heeft een verwantschap van 18,41% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt door P.H. Seidsma uit Gerksklooster en in eigendom van stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. Lisette en Marijke, veel succes. And ladies and gentlemen, you see group number 3. The horses number 5 and number 6. Number 5 is Niels P.J. He's a star stallion born in 2020, so he's 5 years old.
His father is Marcus 491 and his dam is Amanda Set, a model AA mare from Norbert 444. Niels descends from mare line 139. He has a kinship of 18.1% and his height at Widders is 1.70. Niels is bred and owned by Jeanette van der Ark and Pieter Wijbinga in Oudwoude. And he's presented by Lisette Westerbeek, and you can recognize her also by the orange band on her upper arm. And number 6 is Sikke van Sarabos, a star stallion born in 2021. Sikke is a son of Tide 501 and his dam is Sjoertje van Sarabos, a star mare from Heidse 425. Sikke descends from mare line 214. He has a kinship of 18.41% and his height at Widders is 1.64. Sikke is bred bij PH Seidspa in Gerkesklooster en owned bij Stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Een keer ietsjes terugkomt in de neus, dat is niet erg, maar de algehele tendens ligt erop dat hij daar de hand mee moet nemen, dat hij daar naar voren er tegenaan moet. Ga een keer hand veranderen. Maak rustig ook even weer een overgang. Altijd aan denken, korte reprises rijden. Korte stukken rijden. Dan kunnen die paarden dat veel beter volhouden en ze concentreren zich beter op de rijder. Zo, stap. En als je stapt, geef ze direct de ruimte dat ze door kunnen marcheren. Wenden, heel veel wenden in de stap. Dan worden ze nog losser over de rug. Dus niet te veel rechtuit. Nou, en dan draaf je rustig weer aan. Dat is goed, Marijke. Daar moet de hals naartoe. Daar moet de neus naartoe. Rij door, rij gewoon door. Hangt hier nergens een bordje dat je niet mag galopperen. Dus rij door. Lekker, makkelijk. Dat is ook als een paard de gang die hij het makkelijkste accepteert, die mag je ook meer gebruiken. Je hoeft niet de moeilijkste gang het meeste gebruiken. Zo. Braaf. Even een keer afwenden, Lisette. Dat hij zich niet opgejaagd voelt. Wend maar af, kom maar naar binnen. Braaf. Zo, ja. Kijk. Deze houding, Lisette, dat is wel mooi. Dat is mooi. Zo er tegenaan. Keurig. Ja. Niet te veel nog stelling. Hou de binnenhand ietsje zachter, dat hij mooi... Ja, dat. Dan drukt hij nog net iets losgelatener over de rug. Dat is mooi, hoor. Braaf. Goed. Keer weer opvangen. Nog niet te lang, te groot naar voren, Marijke. Een keer een paar pas aanvragen, geen probleem. Maar het paard moet zijn lichaam in balans kunnen. Ho maar. Meer dan zat, meer dan zat. Nog niet te gek. Maar dan jaag je het nog te veel van het achterbeen af. Hou het juist mooi gesloten, dat je het achterbeen onder het lichaam kan houden. Een keer aangalopperen, Lisette, kan dat? Mooie aanleuning heb jij mooi voor elkaar. Heel goed. Hele fijne verbinding van achter naar voren naar de hand toe. Het ene paard geeft dat in het lichaam ook al makkelijker aan dan het andere. Braaf. Fijn. Dat werkt. Juist. Ja, daar krijg je mooie galoppade uit. Binnenhand iedere keer een beetje voor je uitschuiven. Iedere keer zeggen, kom maar, volg mijn binnenhand maar. Dus nog niet met het hoofd naar binnen of zo. Dit is een mooie galop. Braaf. Zo er naartoe. Braaf. Keer weer draven. Oké. Ja hoor. Een keer op de andere hand overgaan. Zo. Deze draf, Marijke. Gewoon deze rustige draf, zo uitgebalanceerd. Braaf. Ja, keurig. Dat is een mooie houding. Zo krijg je dat mooi in balans. Daar tegenaan. Ja, braaf. Goed zo. Altijd weer uitnodigen, hand mee te nemen. Goed zo. Ja, dan mag je rustig met de hand een keer ietsjes omhoog. Als je maar aanvult met je been. Dat die daarheen, dat is een mooie houding. Kijk, dat is de bedoeling van meer in evenwicht, van meer in verbinding. Mooie houding. Zo er naartoe rijden.
Juist. Goed gedaan. Dat is de bedoeling hoor. Een keer weer aangalopperen. Oh, Lisette, gewoon rustig even opbouwen. Ik had het tegen Marijke. Zo. Ja. Neem de tijd hoor, Lisette. Je hebt zelf alle tijd. Braaf. Goed zo. Ja, daar begint hij te ontspannen, Marijke. Dat is wel mooi. Dat is wel mooi. Kijk. Dat is eigenlijk de goede houding waarin een paard zich kan ontwikkelen in zijn evenwicht. Mooi, keurig. Dat is de bedoeling. Juist. Ja. Nou trekt hij al mooi aan. Braaf. Ja. Heel zacht aan de binnenhand, zo Lisette. En hij mag eerst gewoon recht. Hij hoeft nog niet met het hoofd naar binnen. Eerst gewoon recht op 2 teugels. Daar naartoe drukken. Goed. Dat, Lisette. Dat is goed. Juist. Daar naartoe drukken. Goed zo. Braaf. Oké. Ja. En een keer weer opvangen, Marijke. Braaf. Goed zo. Goed met je buitenbeen steunen, dat hij makkelijk de bocht omgaat. Dan hoef je minder met je binnenteugel te doen. Breekt hij ook niet af in zijn bewegingsafloop. Alles wat je met je hand moet doen, ja, dan breekt het een beetje af. Heel mooi hoor. Je hebt de aanleuning echt mooi naar voren, daar tegenaan. Juist, dat is goed. Niet korter, zo naar voren er tegenaan. Dan kan het paard goed door zijn lichaam heen werken. Juist. Ja. Even een keer een pasje aandrukken. Kijken als hij er iets in moet klimmen. Ja, oké. Braaf. Kom maar weer terug. Is goed. Als het paard maar reageert, Lisette, dan is het al goed. Braaf. Mooi. Deze houding, Marijke. Nou komt hij naar de loodlijn. Dat wordt balans. Daar moet hij zijn werk leren. Keurig. Zo ja. Dat is een mooie houding. Ja, goed. Zo werken. Juist. Braaf. Iets meer doorstappen, Lisette. Hij kan meer stappen. Wenden. Niet te veel rechtuit. Op een rechte lijn is dat altijd moeilijker. In de wending kun je makkelijker met je binnenbeen erachteraan drukken. Kijk, dat. Uitschuiven. Doorrijden met been. Juist. Kijk. Rekken. Dat leren. Rekken en strekken. Daar. Kijk. Daar wordt je stap ruimer en krijg je meer deining in de bovenlijn. Rugwelving. Goed, daar naartoe. Dat is een belangrijk stuk in de training, dat een paard dat goed leert. Juist. Zo, ja. Goed zo. Daar naartoe, Marijke. Nou heb je hem er mooi tegenaan. Dat wordt zijn werk. Nog een keer een paar overgangetjes, Lisette, van stap naar draf en weer van draf naar stap. Dat hij makkelijk op je been die overgang maakt. Mooi. Dat is mooi naar de hand toe, hoor. Zo er tegenaan. Juist. Goed zo. Dus daar nog een beetje mee spelen, Lisette. Dat je in de wending, dan pak je hem een beetje op. Maak je weer een overgang naar de stap. Leren dat hij doorstapt. Dan weer aandraven. Dat je die overgangen nog een beetje benut om hem nog beter vanuit je been achter de hand aan te krijgen. Zo. Juist. Ook deze Marijke nog ietsje doorstappen, hoor. Niet verder laten zakken. Hij moet nog eerst de neus een beetje meenemen. Ja, precies. Hij moet dat nog een beetje daar naartoe. Juist. Daar. Als je hem verder zou laten zakken, dan knikt hij terug. En dan kun je niet meer activeren. Dit werk. Dus uitschuiven in de horizontale lijn. Dat is belangrijk. Dat hij net niet loslaat. Dit is mooi. Daaruit een keer aandraven en weer een overgangetje naar de stap. Dus vooral die overgangetjes gebruiken. Dat hij op je been reageert. Houding is goed zo, Lisette. Dat is mooi. Ja, heel goed. Fijn.
Dat werkt, hè Marijk? Zo ja. Kijk, daar staat hij mooi. En dan kan hij ook mooi overhangen. Kan hij zich achter mooi opvangen. Kijk, en daar stapt hij. Dat is de bedoeling. Daarheen, mooi. Zo leren werken. Juist, juist. Goed gedaan, braaf. Kijk. Zo een paard scholen om zich te ontwikkelen. En om de spieren op de goede plek te krijgen. Zo ja. Mooi, mooi. Zo leren stappen. Minstens die kant op. Lisette? Ja, ja. Dat goed leren. Mooi. Druk nog 1 keer aan naar de draf. Alleen maar ietsjes aandrukken, hand makkelijk houden. Tik, tik. Ja, ja. Goed zo. Dat zijn mooie overgangen. Zo het werk leren. Ja, mooi. Oké. Laat maar lange teugel. Lekker even uitstappen. Deze dames worden ook bedankt voor hun presentatie. Nette voorstelling. Al de aanleuning al mooi voor elkaar. Ja, daar kun je zo op verder bouwen. Goed gedaan. Dank Lisette en Marijke voor de presentatie van deze derde groep met jonge hengsten. En dank ook alvast aan Johan. Naast het op de beste manier presenteren van de jonge hengst is het toch ook een soort clinic. Hoe leid je een jonge paard op? Waarvoor onze dank. Wij vervolgen met groep 4. En groep 4 omvat de hengsten Sidon W, een sterhengst die gepresenteerd wordt door Merle Veurink. En nummer 8, Rambo Utegrachten, een sterhengst die gepresenteerd wordt door Natasja Scholten. U ziet Sidon W. Sidon is geboren in 2021, 4 jaar oud. Een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Reza van de Stoven, een stermerrie van Timon 456. Sidon komt uit merrielijn 2. Hij heeft een verwantschap van 17,36% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sidon is gefokt door Awink uit Elahuizen en in eigendom van Stoeterij Friese Visser en Merle Veuring uit Drachten. En met nummer 8, gepresenteerd door Natasja Scholten, ziet u Rambo Utegrachten. Rambo is een sterhengst, ook uit 2021, 4 jaar oud dus. Een zoon van Arend 515 en zijn moeder is Zarak, een stermerrie van Epke 474. Rambo komt uit merrielijn 129. Hij heeft een verwantschap van 17,93% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door Michel Schothorst uit Soest en in eigendom van Jelle Kleinstra in Groningen. And ladies and gentlemen, you see group number 4, that's number 7 and number 8. Number 7 is Sidon W. He's a star stallion born in 2021, so he's 4 years old. A son of Waander 512, and his dam is Reza van der Stoven, a star mare from Timon 456. Sidon descends from hairline 2. He has a kinship of 17.36%, and his height at Withers is 1.64. Sidon is bred by Awink in Elahuizen
and his owners are Stoeterij Friese Visser and Merle Veuring in Drachten. And also Merle Veuring is presenting Sidon. With number 8, you see Rambo uit de Grachten, and also Rambo is born in 2021. He's a star stallion, and his father is Arend 515, and his dam is Sarak, a star mare from Epke 474. Rambo descends from Merlijn 129. He has a kinship of 17.93%. His height at Witters is 1.65. Rambo is bred bij Michel Schothorst in Soes and owned by Jelle Kleinstra in Groningen. Rambo is being presented by Natasja Scholten. Ja, dan druk je net met je onderbeen een klein beetje bijdrukken naar tas. Of je een keer aandribbelt is niet erg, maar druk met je binnenbeen een klein beetje eruit. Ja, en blijf in de wending, dan krijg je die hals makkelijk naar beneden. Nou, dan draaf je even een stukje aan, totdat je uiteindelijk die stap mooi achter de hand aankrijgt. Braaf. Zo, ja, dat werkt hoor. Goed zo. Deze houding achter de hand aan. Dat is fijn. Juist, dat is wel fijn. Zo. Braaf. Goed zo. Mooi. Ja. Dat werkt, Merle. Blijf nog een beetje wenden, Merle. Dat hij zich niet te gauw terugdrukt. Dan doe je de hand een klein beetje mee naar voren en naar boven. Dat je iedere keer die neus van je afdrukt. Ja, iedere keer weer een beetje toestaan. Braaf, ga daar maar eens in mee. Ja, dan blijf je maar in de wending, in de grote volte. Maar je hand iedere keer mee naar voren drukken. Kijk, dat komt beter. Dat wordt beter. Daar komt hij meer met de neus naar voren. Dat geeft niks. Rij door. Zo, ja. Braaf. Kijk. Oké. Dat werkt. Een keer weer stappen. Maar zo iedere keer de rust en de lengte erin brengen. Mooi. Zo, en doorstappen, Merle. Laat hem stappen. Geef teugel, laat hem stappen. Geef teugel, laat maar stappen. Daar, juist. Dat wordt stappen. Keurig. Dan krijg je deining in de bovenlijn, krijg je ruimte. Dat goed leren. Ja, braaf. Zo. Mooi. Doorstappen. Ja, doe nog 1 keer rechtsom naar tas. Doe eerst even nog een keer rechtsom galopje. Juist. Zo. Doe je nog 1 keer weer aandraven. En dan nemen we zo op de rechterhand eerst een galopje mee. Braaf. Neem de tijd voor de overgang. Braaf. Makkelijk zo voor je uit. Dat is wel mooi, Merle. Deze houding. Lichter ziet dat eruit. En natuurlijker in de houding. Juist. Ja, braaf. Geef niks. Vang maar rustig even weer op. Zo, vang rustig op. Als je nou een moment later aanspringt, net als je bijna bij de wand bent, klein beetje buitenbeen geven, rij maar door, braaf, zo. Niet te veel binnenhand. Klein beetje met buitenkant, buitenteugel, buitenbeen erbij, aangalopperen. Ja, hebbes, ga naar voren, ga mee. Mag je zit wel een beetje verlichten, dat hij nog iets makkelijker afrolt. Ja, hij mag een beetje makkelijker afrollen. Zo, ga maar mee. Juist. Geef dat beestje een beetje ruimte dat hij rollen. Hij kan rollen met zijn lichaam. Zo. Ja, braaf. Nou krijg je die hals makkelijker. Ja, goed.
Daar krijg je die hals makkelijker eruit. Dat is belangrijk. Een keer afwenden, Natas. Nou kun jij doorrijden, Merle. Kun je een beetje laten volgen. Mooi, die kant op. Zo, niet korter, hè, Natas? Niet te veel binnenhand. Doe nog 1 keer weer aangalopperen, Natas. Dat je hem iets makkelijker vanuit je binnenbeen ondersteunt. En met je binnenhand net ietsjes meer lucht geeft. Of hij nog een beetje naar buiten kijkt, niet erg. Maar niet met je binnenhand dat compenseren. Dit is beter, Merle. Laat gaan, laat gaan. Zo. Ja, braaf. Juist, daar ja. Zo. Klein tikkie, braaf. Zo, daar achteraan, Natas. Juist. Ja, ga maar mee, ga maar mee. Dat werk. Dat werk. Mooi, dat is hem. Heel zacht aan de binnenhand, hoor. Mooi, oké. Oké, weer draven. Genoeg, genoeg. En een keer in de stap van hand veranderen. Maar laat hem stappen, hè. Schuif dat uit. Schuif dat naar voren uit. Ja, rekken. Rekken leren. Juist, dat leren, Merle. Ja, goed gedaan. Hand mee. Ga maar mee. Ga maar mee. Juist. Daar krijg je een meer actieve stap. Zo, ja. Goed. Even laten stappen. Even doorstappen. Ja, braaf. Goed zo. Juist, juist. Dat werk. Oké. Kun je weer aandraven. Ja. Rechts ietsjes meer bijdrijven. Natas, met je rechterbeen ietsjes meer doen dan met je linker. Kan die rechterkant nog iets mooier. Niet te veel op, niet te veel omhoog, hoor. Eerst daar tegenaan. Ja. Ja, zo. Zo. Goed zo. Dat werk. Ja, braaf. Zo even, ja, je rechterbeen gebruiken. Zo laten reageren. Oké. Ja, braaf. Mooi. Juist. Merle, dat ziet er beter uit. Ja, dat ziet er beter uit. De hals komt al wat mooier naar voren. Zo, een keer aangalopperen. Juist. Als je bij de wand komt, dan kun je mooi, een beetje steun van de wand is wel fijn. Zo, ja. Goed, goed, goed. Daar, ga maar mee hoor, Merle. Ga maar mee. Ja, druk dat maar een beetje voor je uit. Ja, precies goed gedaan met je hand. Heel goed. Daar druk jij mooi de goede kant op. Want hij wil een beetje terug, maar daar druk jij mooi naar voren eruit. Ja. Ja, dan pak je maar gewoon een keer een volte, Natas. En braaf. Goed, daarheen hoor. Laat die voorkant maar gewoon stil, recht op 2 teugels. En dan galoppeer je hem een keer weer aan. Als je bij de wand bent, Natas, dat je... Ja, ga maar mee, ga maar mee. Braaf. Goed, goed, ga maar mee. Zo, niet te veel aan de voorkant doen. Druk maar aan van achterkant. Juist. Ja, dat komt al, dat komt al. Dan ontspant hij. Daar. Dat werkt, Natas. Ga daar maar in mee, hoor. Zo, ja. Kijk, dat is goed. Goed. Zo werken. Mooi, goed gedaan. Juist. Juist. Als je stapt, Merle, schuif je voor je uit. Schuif weg. Dat. Ja, dat. En daaruit, uit die houding, dat is mooi. Uit die houding alleen op je benen een keer aandraven. Op 2 benen druk je ietsjes weg, hand naar voren houden. Tik, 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 tik. Juist. En weer stap. Braaf. Oké. Ja, dat is goed. Je hebt nu ook al een rem. Je komt al terug. Mooi. Wenden. Laat die hals een beetje zakken. Mooi. Braaf. Juist. En een keer weer stappen. Braaf. Oh. Juist. Juist. En laat hem echt stappen. En dan druk je hem nog een keer weg naar de draf. Ja, goede stap. Daar weer aandraven.
Kijk, dat leren. Geeft niks, braaf. Ja, hij kan al heel gemakkelijk uit niks zo aangalopperen, dus makkelijk. Maar als een paard meer halslengte krijgt, meer halsgebruik, kan hij zijn lichaam veel gemakkelijker gebruiken. Als een paard terugkomt in de hals, blokkeert hij in zijn lichaam en daardoor dus ook in het achterbeen. Kijk, ga maar, braaf. Nou op 2 benen aandraven, alleen maar 2 benen. Juist. Mooi, braaf, mooi. Niet bij de kop pakken. Juist. En weer stappen. Braaf. Kijk. Zo maakt hij zijn overgangen. Keurig. Beloon hem. Juist. Zo. Goed. Mooi hoor. Dames, jullie bedankt voor deze presentatie. Goed gedaan. Het zijn jonge paarden. Moet allemaal een beetje leren. Nou, komt vanzelf. Als je het maar echt van achter naar voren aanpakt, dan wordt het heel gemakkelijk. Wij vervolgen het programma met groep 5. En natuurlijk eerst door onze dank uit te brengen aan Tao voor het opruimen van de mest in de bak. Heel fijn. Bij groep 5 Sven van de Wetsenbos, een sterhengst die gepresenteerd wordt door Franka Loos. En Franka is te herkennen aan de oranje band om haar arm. En nummer 10 is Rescue van de Demro Stables. En hij wordt gepresenteerd door Demi van Nuis met de gele band. U ziet met nummer 9 Sven van den Wetsenbos. Sven is een sterhengst uit 2021, 4 jaar dus. Een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Lisette van Wetsenbos en zij is een stermerrie van Michiel 442. Sven komt uit merriestam 15. Hij heeft een verwantschap van 18,11% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sven is gefokt door W.D. Siswerda uit Harlingen en een eigendom van de heer Siswerda en Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. En met de gele band ziet u Rescue van de Demro Stables gepresenteerd door Demi van Nuis. Rescue is een sterhengst, ook geboren in 2021. Een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Bindi van de Demro Stables. Een stersport dubbel A-merrie van Deutschen 420. De fokker en eigenaar van Rescue is de Demro Stables uit Mierlo. In eigendom, mede-eigendom met SD Stables in Mierlo. Rescue komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,62% en een schofthoogte van 1,66 meter. Voor Franka en Demi, succes met de presentatie. Oké, dan gaan we rustig een overgangetje maken naar de draf. And ladies and gentlemen, you see group number 5, the numbers 9 and 10,
Number 9 is Sven van der Wetsenbos. He's a star stallion and presented by Franka Loos. Sven is born in 2021, sired by Timon 503, and his dam is Lisette van Wetsenbos. She's a star mare from Michiel 442. Sven descends from airline 15, his kinship van 18.11%, and his height with us is 1.64. Sven is bred by WD Siswerda in Harlingen and owned by Siswerda and Challing de Boer in Sint-Johannesga. With number 10 you see Rescue van de Demro Stables, presented by Demi van Nuys. Rescue is a star stallion, born in 2021 and is sired by Menne 496. Rescue's dam is Bindi van de Demro Stables. She's a star sport AA mare from Deutschen 420. Rescue descends from mare line 50. His kinship of 17.62% and his height with us is 1.66. Rescue is bred by the Demro Stables in Mierlo and in combination owned with SD Stables also in Mierlo. Reden. Zo, dus je mag hem laat hem best eerst een beetje afvloeien. Zo gemakkelijk mogelijk zijn voor het paard. Braaf, ga maar mee. Ja, goed zo. Zo. Dat is goed. Daar naartoe, Franka, dat is mooi. Zo naar de hand toe. Ja, braaf. Zo, ja, nog niet meer hoor. Gewoon zo rustig. Dat is goed, Demi. Zo de tijd nemen. Braaf. Ja. Zo krijg je het aan de gang. Dan krijg je moet ook eerst zien dat je het aan de gang krijgt. Dat je binnenkomt bij een paard. Dat hij jou begrijpt. Wat je van hem wil. Mooi. Zo. Zo ja. En dan iedere keer Demi nog een klein beetje de hand mee naar voren. Dat hij nog net een beetje lengte maakt. Braaf. Zo. Ja, dat naar voren. Daar, ja, mooi. Daar achteraan, Demi. Juist. Zo. Daar is goed, Franka. Daar achteraan. Ja. En zo gauw hij naar beneden wil, Demi, dan druk je een keer de hand omhoog en je drukt been aan. Dan zeg je, hey, voor me uitblijven. Juist. Doe maar wenden. Ik hou van wendingen. Ik hou veel van, met name in de stap, omdat een paard dan beter oprekt van boven en ik er makkelijker achteraan kan rijden. Als je op de rechte lijn, dan gaan ze gauw een beetje aandribbelen, maar in de wending kun je veel gemakkelijker een paard leren stappen. Juist, wenden en doorstappen. Wenden en doorstappen. Rekken. Dat ze iedere keer die bovenlijn losgelaten. Dat is mooi, Demi. Daar komt hij mooi op lengte. Dan krijg je de aanleuning ook stiller. Rustig, dus de activiteit die jij opbouwt van achteren, of die de hengst opbouwt van achteren, die moeten we eerst nog zien een beetje te verdelen. Zo ja, een beetje te regelen. Je hebt niks aan heel veel pk's als je stuur niet in orde hebt. Zo, braaf. Dat. Juist, hand mee, Demi, hand mee. Wegdrukken daar met je been, wegdrukken. Hij moet niet leren dat hij met de neus terug naar zijn voorknie. Hij moet dat leren, dus daarom wenden, achter de hand aandrukken, doorstappen. Ja, heel veel wenden. Braaf. Kijk, daar moet hij leren stappen. Zo, zo. Niet verder terug in, juist, dit. Kijk, zo leren stappen. Juist, goed, daar naartoe. Dat werk leren. Mooi. Kun je weer aandraven. En dan bouw je zomaar eens een keer op, even op de linkerhand. Dan bouw je zomaar een keer op voor een overgangetje naar de galop. Zoek een gunstig moment, dat is eigenlijk naar de wand toe, dat je aan kan galopperen. Mooi, Demi. Dat had je al snel voor elkaar. Fijn. Precies. Nou in de galop, met meer drang naar voren,
komt hij ook makkelijker met de neus eruit. Daar naartoe werken. Zo, ja. Braaf. Oké. Zo, daar maakt hij al veel beweging, Franka. Dus even voor de overgang, ietsjes terug in de overgang. Dat je iets makkelijker erbij kunt. Braaf. Zo, dat is mooi. Braaf. Zo, daar krijg je mooi beweging. Even weer terug. Braaf. Ja. Goed, Demi. Klein beetje helpen, Demi, dat hij voor je blijft. Daar. Ja, niet op. Juist. Goed gedaan. Braaf. Dat is belangrijk. Zo, ja. Ja hoor. Laat eerst maar gewoon gaan hoor, Franka. Laat maar lopen. Er loopt er niet één van de aardbol af, dus laat maar gaan. Zo, ja. Maar als wij direct beginnen tegen te houden, komt de spanning. Braaf. Even een keer weer een overgangetje naar de stap, Demi. Goed zo, Franka. Daarheen, hè. Braaf. Braaf. Ja. Hij moet daar even een beetje rust in gaan vinden. Zo. Goed, goed, goed. Zo, ja. Kijk. Zo, dat werkt. Ja hoor. Doorstappen, hè. Demi, wenden, doorstappen. Laat die hals weer naar voren. Een keer van hand veranderen. Goed. Zo, ja. Braaf. Zo, een keer in de stap, Franka. Braaf. Zo. En direct doorstappen, wenden, dat hij ruimte pakt. Uitschuiven. Doorstappen. Juist. Juist. Braaf. Zo krijg je activiteit, krijg je hem zuiver in de viertakt, krijg je ruimte, krijg je lichaamsgebruik. Zo ja. Krijg je overstap. Zo, doorstappen, Demi. De aanleuning, als jij nog iets meer aanvult, krijg je de aanleuning nog stiller. Pas op, iets aanvullen met been, dat die, ja, daar zit je op het goede punt. Daar zit je op het goede punt. Daar krijg je stap. Mooi. Dat ontwikkelen, Demi. Braaf. Dat je hem daar vanuit je been zo tegen de hand aandrukt. Keurig. Kom maar. Juist. Keer weer een overgang. Naar de draf. Is goed hoor. Zo krijg je mooier de verbinding mooier naar voren er tegenaan. Kijk, daar wordt de draf ook mooier, omdat je de houding meer lengte in de hals geeft. Zo, juist. Dit stappen. Mooi. Dat is goed, Franka. Zo leren stappen. Dus zo maak je het voor de paarden ook zo gemakkelijk mogelijk. Buitenteugel erbij houden, Demi. Ja, eerst nog meer denken aan recht. Nog niet te veel door rechts willen. Denk eerst meer recht. Recht voor je uit. Recht naar voren, erachteraan. Ja, braaf. Komt makkelijk terug. Kijk, daar ja. Goed, goed. Dat is mooi werk. Ja, draaf maar weer aan. Ja, braaf. Reageert fijn aan de hulp. Mooi hoor. Dat werkt, Demi. Dat is een goede houding om een paard te ontwikkelen. Een keer aangalopperen. Neem de tijd hoor, je hebt alle tijd. Mooie overgang, Demi. Zo, ja. Daar draaft hij er mooi tegenaan, Franka. Zo. Weinig binnenteugel, hè, Demi. Ja. Stuur tussen je been. Weinig aan de binnenteugel. Want ik wil het binnenachterbeen altijd optimaal de mogelijkheid geven. Om naar voren te springen. Dat werkt, Demi. Dat is goed. Zo, ja. Goed gedaan. Kijk. Dat een beetje lucht geven aan de binnenhand, Demi. Niet het hoofd naar rechts. Niet met het hoofd naar rechts. Waarom? Recht op de rechte lijn. Laat die binnenkant zacht, laat het lopen. Dan kan het binnenachterbeen doorspringen. Ja, druk dat mooi recht voor je uit. Kijk. Zo trainen. Ja. Braaf. Heel goed. Juist, Demi. Dat is mooi. Zo mooi recht er tegenaan. Voor je uit. Keurig. Kijk. Daar krijg je sprong. Ja, mooi. Een keer draven. Dat is goed. Juist. Zo, ja. Oké.
Braaf. Mooi. Zo een keer een grote volte pakken. En dan een keer overgang naar de stap. Braaf. En als je mooi op lengte stapt, dan een keer op alleen 2 benen een keer aandraven. Dat je ook leert op jouw been makkelijk naar voren. Braaf. Ah, juist. Dat hij zo mooi laag blijft in de hals. Zo lekker even op je been aandrukken. Ja. Even een beetje ruimte, pas op dames. Ja. Zo. Juist. Zo. Dat is goed hoor. Zo leren stappen en dan een keer op 2 benen aandraven. Zo nog een keer aandraven, Demi. Op 2 benen wegdrukken, dat hij laag blijft in de hals. Ja, mooi. Mooi wenden, kalm. Braaf. Ja, mooi. Dit werkt, Demi. Braaf. Goed zo. Ja hoor. En weer stappen. Ja. Goed. Dat is een mooie stap, Demi. Daar naartoe hoor. Ja, dit werkt, Franka. Braaf. Kijk, zo bewegen. Juist. Losgelaten over de rug. Daar naartoe. Mooi. Dames, bedankt voor jullie presentatie. Netjes gedaan. In de baan groep 6. Tup van Stal Vrolijk, die wordt gepresenteerd door Sabine van de Loenhorst. En Victor Stal de Oergong, nummer 12. En hij wordt gepresenteerd door Jelme Ketelaar. En groep 6 is de laatste groep voor de korte pauze die we gaan inlassen. Waarna we vanmiddag of straks verder doorgaan met de groepen 7 tot en met 11. U ziet met nummer 11 Tup van Stal Vrolijk. Tup is een sterhengst geboren in 2022, 3 jaar. Tup is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Frauke van de Wienettehoeve, een stermerrie van Jasper 366. Tup komt uit merriestam 118, heeft een verwantschap van 18,43% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tup is gefokt door Alfonso Vrolijk uit Ommeren en in eigendom van de familie Vos uit Wijk en Aalborg en E. Colijn Auk uit Wijk en Aalburg. Tup wordt gepresenteerd door Sabine van de Loenhorst. Oké. En nummer 12 is er niet vandaag. Dus Sabine, wij hebben alle ogen op jou gericht en de oren naar Johan. Succes. Okay. Dan gaan we hier kijken naar Sabine. Maar er wordt niets anders van Sabine. We gaan gewoon het werk doen. You see number 6, group number 6, and it's only one stallion, it's number 11. Tup van Stal Vrolijk. Tup is a star stallion, born in 2022, 3 years old. Tup is being presented by Sabine van der Loenhorst. He's sired by Auwert 514, and his dam is Frauke van de Wienettehoeve. She's a star stallion from Jasper 366. Tup descends from hairline 118. He has a kinship of 18.43%, and his height at withers is 1.62. Tup is
Brett bij Alfonso Vrolijk in Ommeren en Oons bij de families Vos en Colijn in Wijk en Aalburg. Als je wat verder er doorheen knikt, ja, dan moet je weer een klein beetje bijdrukken. Precies, dat werkt. Braaf. Ja. Zijn nog hele frisse monden die nog wat moeilijk het bit accepteren. Het ene paard doet dat iets makkelijker dan het andere paard. Maar daar moeten wij begrip voor hebben dat die dan nog net wat meer tijd nodig heeft. En wat minder teugeldruk. Maar dat komt nog omdat hij wel veel looplust heeft. En dan is het even makkelijk roepen om te zeggen, ja, doe de hand even weg. Ja, maar als het paard nog te veel looplust heeft, dan kun je de hand nog niet wegdoen. Maar dan gaat hij er meer mee lopen. Dus dan moeten we iedere keer een beetje in zoeken om een overgang terug te maken, dus een beetje af te stoppen. Dan gebruik je de wand, dat je zo weinig mogelijk met je hand hoeft te doen. Maar iedere keer uitnodigen in je hand, zeggen van kom, klein beetje mee, makkelijk, braaf, braaf. En heel weinig met stokje doen. Want hij wil wel lopen, braaf. Zo. Maar eigenlijk, doordat hij te veel wil lopen, moet je nog te veel met je hand doen. Heb je stokje echt nodig? Heb je stokje nodig? Oké. Oh. Oh. Dit werk. Ja, braaf. Oh, wenden. Ik zou heel veel wenden. En iedere keer zien, hand een beetje kwijt te raken. Oh, ja, mooi. Hand een beetje kwijt zien te raken. Braaf. Want anders dan knikt hij er doorheen en dan wordt het wat moeilijker. Braaf. Een keer weer een overgangetje naar de stap. Op de wand een beetje afremmen. Ja, braaf. Oh. Hand weer mee. Hand weer weg. Hand weer mee. Ja, braaf. Ja, ga maar een keer linksom. Draai me gewoon om. Draai me gewoon linksom. Ja, heb je de wand weer eerder voor je. Braaf. Kun je daar weer gebruik van maken. Ja. Draaf maar gewoon weer aan. Geeft niks, draaf maar gewoon weer aan. Wend maar weer af. Als jij hem meer opdrachtjes opgeeft, kom je vanzelf aan de gang. Oh, braaf. Zo, ja, braaf. Goed zo, goed zo. Weer braaf. Een beetje naar de wand toe sturen, dan komt hij vanzelf terug. Kun jij de hand weer ontspannen. Ja, braaf. Ja, braaf, dat komt al. Ja, dat komt al. Braaf. Goed gedaan, goed gedaan. Braaf, geeft niks. Liever een keer over de teugel dan achter de teugel. Goed gedaan in je hand daar. Mooi. Daar krijg je al een beetje rust. En natuurlijk is dat nog even wat moeilijker, maar dat geeft niks. Gewoon daar achteraan rijden. Ja, mooi. Dat krijg jij altijd glad. Braaf. Zo, dat werkt hoor. Braaf. Ja, ga maar mee. Ga maar gewoon mee. Een beetje licht maken in je zit, dat hij zich wel makkelijk af kan rollen naar voren. Ga maar mee. Hand een beetje mee. Ja, druk daar maar een keer achteraan. Daar, ja, braaf. Zo, ga maar mee. Juist. Dat werkt. Druk dat maar naar voren, achter de hand aan. Ga maar mee. Juist. Juist. Kijk. Dat, Sabine. Ja, braaf. Nou kom jij al een beetje aan de gang. Nou kom jij al een beetje aan het bijdrukken. Ja, mooi, mooi. Nou kun je al een beetje bijdrukken dat je die hand mee... Ja, braaf. Geeft niks. Zo, dat werkt. Tikje omhoog met de hand. Hey, voor me uitblijven. Juist. Ik zou nog 1 keer weer linksom aangalopperen. Maar hij wordt van de galop wordt hij beter. Kijk, dat is een mooie houding al. Daar krijg je de draf al beter op lengte. Dat werk doen. Braaf. Juist. Zo ja. Nou komt hij al beter op lengte. Braaf. Goed zo. Goed zo. Nog 1 keer aangalopperen. Braaf.
Ja, ja, ga mee, ga maar mee. Laat hem maar afrollen naar voren. Ja, mooi. Daarheen werken. Dat is goed. Dat is goed. Juist. Dat moet hij leren. Braaf. Daar, ja. Mooi. Kun je weer draven. Goed gedaan. Braaf. En dan ga je een keer hand veranderen. Een keer een overgangetje naar de stap. Braaf. Ja. Wenden en naar voren. Wenden en naar voren. Naar voren uit. Ja, wenden en naar voren. Door, door, door. Ja, doorstappen. Doorstappen. Wenden en naar voren. Door. Kom maar, druk daar maar achteraan. Want hij zit er nog een beetje te rommelen. Maar dan neem maar risico dat hij een keer aandribbelt. Geeft niks. Maar hij moet leren dat hij vooruit. Die kant op. Nog ja, oké, braaf. En weer stap. Prr, prr, zo. En door. Juist. Juist. Dat moet je hem leren. Heel goed. Braaf. En weer aandraven. Ja, wenden. Wenden. Zo. Ga mee. Ga mee. Braaf. Ja, braaf. Schuif uit. Schuif uit die hals. Daar. Daar. Zo die hand mee leren nemen. Ja. Kijk. Daar komt het. Braaf. Goed gedaan. Goed gedaan. Hey, dat werk leren. Ja, braaf. Zo. Zo, ja. Oh. Hand weer makkelijk. Ja. Juist. Daar zakt die hals er mooi in. Hand weer weg. Braaf. Goed zo. Daar achteraan, Sabine. Ga maar mee. Ga maar mee. Braaf. Laat het ook in je houding een beetje mee naar voren. Dat hij iets... Ja, rij gewoon door. Hij changeert vanzelf. Die is handig. Zo, ja. Ga mee. Ga mee. Zo. Daar. Hand een beetje mee naar voren. Ja. Ja. Druk dat het maar uit. Kijk. Daarheen werken. Juist. Dat. Ja. Kun je weer draven. Oh, braaf. Zo, braaf. Ja, braaf. Goed gedaan. Zo. Zoek je straks nog even een keer een moment van een overgang naar de galop. Braaf. Eerst even zo draven en voor je uit. Ja, mooi stuk. Daar krijg je meer rust in de draf. Zo, ja, braaf. Goed zo. Ja, ga mee, ga mee. Goed gedaan. Ook mooi even die hoek ingereden om aan te galopperen. Goed gedaan daar. Juist. Zo werken, Sabine. Hij begint al een beetje verbinding naar voren te maken. Ja, mooi. Kijk. Daar krijg je een beetje rek in het frame. Goed zo. Braaf. Juist. Zo leren werken. Ja, ja. Oké, braaf. Ja, moet mesten, geeft niks. Zo. Zo in de draf ook een stukje achter de hand aan. Ja, kijk. Mooi. Dat is de houding hoor, wat hij nou... Dat is een hele mooie overgang. Dan komt hij heel mooi met de hals eruit. Kan hij zich ook mooi opvangen in het achterbeen. Kijk, daar werken. Aandraven, op 2 benen, wegdrukken. Braaf, kalm, braaf. Ga maar mee, ga maar mee. Braaf, zo. Kun je weer stappen, afwenden. Deze houding is beter, Sabine. Hij begint aanleuning te maken. Keurig. Goed gedaan hoor. Juist. Dat werk. Zo. De aanleuning is een van de allerbelangrijkste voorwaarden om goed paard te kunnen rijden. Kijk, dat wordt aanleuning. Keurig. Nou drukt hij rek in het frame en nou zoek je het bit op. Als de aanleuning niet deugt, is paardrijden geen vreugd. Sabine? Zo. Zo, ja. Zo. Dat. Kijk, dat. Zo, ja. Mooi. Goed gedaan. Juist. En als zo'n paard eerst een beetje opgewonden is en die zoekt zijn verdedigingshouding, nou, dat is logisch.
Maar als je dat mooi zo uit kan smeren en erachteraan kan rijden, ja, dan krijg je dat vanzelf voor elkaar. Hey, vriendelijk bedankt voor jouw presentatie. Goed gedaan. En Ja. Demi, bedankt dat je even wilde blijven. En dank Johan voor de toelichtingen, voor de hulp ook en de one-liners. Want we kunnen al wel een paar fraaie tegeltjes maken aan het eind van de dag, schat ik in. Bedankt. Ik denk dat iedereen het ook zeer waardeert. En wij gaan even naar pauze, dames en heren. Een half uurtje en dan zijn we weer bij u terug met de groepen 7 tot en met 11. Ja, dames en heren.
Goedemorgen, dames en heren. We zijn weer in de lucht en we zijn weer aan het rijden. Hier in Nunspeet op de eerste voorrijdag van 2025. U ziet inmiddels binnenrijden groep 7. En dat zijn dus nummer 13 en 14. 13 is Reban Sterhengs, gereden door Franka Loos. En nummer 14 is Stef van het Fieldhoes. En ook een sterhengst die wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Met nummer 13 ziet u Reban Sterhengst, geboren in 2021. Reban is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Fleur van Zweltjestaten. Een ster-sport AA-merrie van Jerke 434. Reban komt uit de merrielijn 15, heeft een verwantschap van 18,16% en een schofthoogte van 1,64 meter. De hengst is geboren in Denemarken bij Pia Frank in Noordborg. Met nummer 14 ziet u Stef van het Fieldhoes. Stef is ook een sterhengst, geboren in 2021. 4 jaar dus en hij is een zoon van Teun 505 uit Lotte van het Fieldhoes. Een sterpreferente merrie van Dries 421. Stef heeft een verwantschap van 18,31%. Hij komt uit stam 65 en heeft een schofthoogte van 1,68 meter. De fokkereigenaar van Stef is de familie Wijnstra uit Marsum. Veel succes voor Franka en Jelmer en het woord is aan Johan. And ladies and gentlemen, we are ready for the group 7 on this presentation day. Numbers 13 and number 14. Number 13 is Reban. He's a star stallion presented by Franka Loos. The stallion is born in 2021, a son of Nane 492, and his dam is Fleur van Zweltjestaten. She's a star sport AA mare from Jerke 434. Reban descends from mare line 15. He has a kinship of 18,16% and his height at Withers is 1,64. Reban is bred in Denmark at Pia Frank in Noordborg. And with number 14 you see Stef van het Fieldhoes. Stef is also a star stallion, born in 2021, sired by Teun 505. His dam is Lotte van Fieldhoes. She's a star preferent mare from Dries 421. Stef descends from mare line 65. He has a kinship of 18,31% and his height at Withers is 1,68. Stef is bred and owned by the Wijnstra family in Marsum. Heel goed. Zo leren stappen. En dan krijg je een mooie deining door de hele bovenlijn heen. En als de hals dan nog een fractie meer naar voren komt, dan is het ideaal. Zo leren werken. Oh. Kalm. Niet te gek, Franka. Kalm. Braaf. Zo. Altijd aan denken dat je de motor niet meer opvoert dan dat je in je hand kan bedienen, kan verwerken. Want anders dan krijg je te veel spanning in de bovenlijn. Ja, dan drukt hij de hals erop en dan drukt hij de rug een beetje weg. En dan krijg je wel heel veel spektakel. Maar dat is nou precies wat je niet wil. Je wil dat het paard zijn lichaam kan gebruiken. Zo, braaf, juist. Dat hij net een tandje gelatener wordt in de bovenlijn. Zodat hij vanuit het achterbeen mooi dat werkt. Dat is mooi. Daar krijg je rust, krijg je gedragenheid. Kijk, dat werkt, Franka. Braaf. Zo, ja. Daar naartoe.
Goed gedaan. Maak overgangen, hè. Wend rustig een keer vaker af. Doe korte reprises, dat die paarden wel genoeg lucht overhouden. Braaf. Zo. Beetje omdenken bij de overgang terug. Dan een klein beetje ondersteunen met het been. Dat hij niet te snel afbreekt. Of dat hij niet afbreekt, moet ik zeggen. Zo. Dat is goed, Jelmer, hoor. Zo er naartoe. Kijk, dat zo'n paard nog ietsjes wiebelig is in de aanleuning. Dat je dan een beetje erachter, dan weer een beetje tegenaan. Dat is niet erg. Maar die overgang was al beter. Maar als het paard dit leert, dat hij zo vanuit je been naar voren, van achter naar voren de impuls door kan geven, krijg je dat ook steeds beter naar de hand toe. Mooi hoor. Dat is eigenlijk de houding waarin hij het moet leren. Ja, dan rij je maar gewoon door. Hij moest even mesten, maar dan maak je het gewoon even wat makkelijker voor hem. Kijk, dat zijn mooie dingen. Zo. En die linkerteugel makkelijk houden. Ja, daar tegenaan. Nou bleef hij al mooi stiller en constanter in de verbinding. Dat is een heel mooi stuk. Zo stil, constant in de verbinding. Naar de hand toe. Juist. Juist, keurig. En met je linkerbeen een beetje meenemen de bocht om. Anders wil hij net een beetje over de buitenschouder. Zo stappen, Franka. Daar naartoe werken. Juist. Dat is goed, Jelmer. Zo naar de hand toe. Ja, kijk. Goed zo. Dat is een mooi beeld. Braaf. Oortjes erop. Mooi naar de loodlijn toe. Zo kan dat paard ook met zijn aandacht meer op jou gericht de hulpen van jou beter ontvangen. En beter verwerken. Heel goed. Keurig. Zo hoort dat. Juist. Een keer aandraven, Franka. Zo, ja, goed. In de wending. Mooi. Daar druk je hem voorzichtig weg op 2 benen. Dat hij de hals mooi naar voren erin laat zakken. Zo stapt hij goed, Franka. Braaf. Dat werkt, hoor. Zo achter de hand aan. Ja, mooi. Ja, braaf. Gewoon rustig aan 2 kanten licht contact houden. Vooral belangrijk dat je de teugeldruk aan weerskanten verdeeld houdt. Of hij dan met zijn hoofd nog eens een beetje naar links of naar rechts, niet erg. Eerst zorgen aan 2 kanten lichte verbinding. Doet hij dan het hoofd een beetje naar rechts, dan drijf ik links wat meer bij. Doet hij het hoofd een beetje naar links, dan drijf ik rechts een beetje meer bij. Maar ik hou aan voorkant, aan weerskanten, gelijke druk. Mooi. Daar achteraan, Franka, dat is goed. Dat leren. Juist. Goed zo. Dat is een mooie houding, Jelmer. Zo naar de hand toe. Juist. En vooral niet groter laten draven. Hij moet leren dat hij dat bij elkaar houdt. Een groot, lang gelijnd, dus dan braaf. Leren dat je het achterop kan houden. Een keer aangalopperen. Dat is goed, Franka. Zo wordt dat mooi vloeiend. Zo naar de hand toe. Juist. Juist. Goed. Zo mooi voor je uit, Jelmer. Dat is mooie galoppade. En ook vooral de aanleuning. Zo krijg je de aanleuning mooi stil. Ja. Goed zo. Daar achteraan, Franka. Ga daar mooi in mee. Juist. Geef hem daar de ruimte. Nog ietsjes meer ruimte in de hals. Ja, dat werkt. Ja, braaf. Springt hij nog een slag meer naar boven, naar voren. Dat mag je best een keer doen. Zo je hand mee naar boven. Dan klimt hij er nog mooier in. Ja, braaf. Braaf, heel goed. Zeker met jonge paarden niet te benauwd zijn in de galop om ze te laten galopperen. Kom straks vanzelf terug, hoef je niet over in te zitten. Maar geef die paarden eerst de ruimte dat ze er naartoe kunnen galopperen. Een keer weer draven, braaf. Niet te lange stukken, hè Jelmer? Zelf indelen, hè? Dat je gauw een keer nog weer terug. Een keer afwenden, een keer stappen. Juist, juist. Dat werkt, Franka. Daar naartoe. Mooi, mooi, braaf. Zo, juist. Niet hoger in de hals. Daar achteraan. Ja, oké. Ook even een keer weer stappen, Franka. Een keer hand veranderen.
en doorstappen. Op 2 hele lichte teugels verbinding houden, Jelmer, en doorstappen. En doorstappen. Juist, dat werk leren. Mooi. Daar zoekt hij mooi de hand op. Daarheen hoor. Dan krijg je rek over de rug. Doorstappen. Juist, dat leren. Franka, en dan een beetje slingeren, een beetje draaien, zo een beetje wenden. Ja, dat je niet te lang rechtuit. Ze moeten zich een beetje kunnen plooien om je been. Dat, kijk, daarheen. Dat is beter. Zo doorstappen. Kom. Ja, precies. Dat leren, dat voor hem normaal wordt. Dat hij zo, juist, zo, goed zo. Dat leren, dat is goed. Mooi. Ja, daar stapt die Jelmer. Daar laat hij zich los in de bovenlijn. En dan krijgt het paard in zijn lichaam de optimale kans om zo gunstig mogelijk, zo goed mogelijk de kwaliteit van de stap te tonen. Mooi. Zo ja. Braaf. Dit werk hoor. Een keer weer aandraven. Zo. Of die een keer overheen komt, Jelmer, is niet erg. Daar rij hij rustig om door. Dat hij verbinding maakt, juist. Dat hij daar verbinding maakt, juist. Dat is het belangrijkste. Goed zo. Zo ja. Braaf. Een keer aangalopperen. Zoek een gunstig moment, hè. Braaf. Je mag best even een keer afwenden. Dat je een beetje schuin naar de wand toe dan aangaloppeert. Hoeft niet zomaar op de rechte lijn. Dus een beetje, ja, braaf. Makkelijk. Ja, daar er tegenaan, Jelmer. Dat is goed. Zo, ja, dat is mooi in de aanleuning. Ja, braaf. Zo. Dat je nog iets meer tempo nodig hebt, Franka, niet erg. Eerst zorgen dat je het daarheen krijgt. Het paard komt vanzelf terug. Goed, Jelmer. Daarheen, hoor. Zo. Ja, braaf. Zo, ja. Even een keer in overgang, Jelmer. Het allerergste voor een paard is dat jij langzamer wil dan wat hij wil. Dat is het allerergste, want dan ga je trekken. Dus eerst zorgen dat je aan het rijden komt. Braaf. En dan doe je nog maar een keer weer aangalopperen, Franka. En dan pak je een keer een grote volte tussendoor. Dat hij leert dat hij het nog makkelijker... Hij hoeft het nog niet uit de snelheid te doen. Braaf. Doe hem maar een keer aangalopperen. Zo. Hij mag braaf. Ja, wenden. Zo, en een klein beetje lucht geven. Ja. Wordt die galop wordt vanzelf rustiger. Beetje lucht geven voor. Kijk, daar heb je het al. Braaf. Mooi. Braaf. Goed zo. Daar naartoe. Oké. Juist. Dat werk. Dat is belangrijk. Zo, ja. Mooi. Braaf. Ja. Oké. Goed. Keer weer terug. Ja. Zo gauw die er doorheen begint te knikken. En als je dat niet meer goed naar de hand toe kan krijgen. Gauw een overgang terugpakken. Langer laten. Naar voren schuiven. Doorschuiven. Dat hij echt rek maakt. Ja, maakt niet uit. Dat leren. Opschieten aan mijn been. Hand mee naar voren. Dat hij doorgeeft. Van achteren naar voren naar de hand toe. Juist. Zo leer je ze stappen. Keurig. Braaf. Stap is een heel belangrijk onderdeel. Als een paard de stap goed uitvoert, dan werkt hij eigenlijk in heel zijn lichaam. Alle gewrichten die beginnen te scharnieren, alle spieren beginnen te werken. Dus de stap is van onschatbare waarde, ook voor de commissie, om een paard te kunnen beoordelen op zijn kwaliteit. Een paard die zijn lichaam wil gebruiken, die losgelaten wil worden, dat is een paard die over de bodem ook een goede stap laat zien. En daar krijg je een goede spierontwikkeling door. Ik vind de stap is voor mij altijd een graadmeter van het beoordelen van een paard. Goed gedaan, Jelmer en Franka. Zo kun je mooi een paard trainen en ontwikkelen en hem zo optimaal mogelijk voorstellen. Dank jullie wel.
Wij maken de baan vrij voor groep 8. En groep 8, dat is nummer 15, Tjorre Evas, gepresenteerd door Iris Wijnstra. En nummer 16, Upke Van Sterhengst, gepresenteerd door Marijke Boele. U heeft in het ochtendprogramma Hengst nummer 12 nog gemist. Die zal aan het eind van de presentaties samen met nummer 50 alsnog in de baan verschijnen. Met nummer 15 ziet u Tjorre Evas. Hij is nog een veulenboekhengst en zal aan het eind van de presentaties nog beoordeeld worden op zijn exterieur. Net als de hengsten trouwens die ingeschoven zijn vanuit vorig jaar. Tjorre Evas is geboren in 2022. Hij is een zoon van Elias 494 en zijn moeder is Seitske W. en de sterpreferente Merrie van Ulbert 390. Tjorre Evas komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 17,47% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt door Evert Wind en Astrid Helderweg in Zevenhuizen en in eigendom van Harm de Jong en Jikke van der Sijp uit Oude Haske. Met nummer 16, Upke Van, gepresenteerd door Marijke Boele. Upke Van is een sterhengst, ook geboren in 2022, dus ook 3 jaar. Een zoon van Epke 474 en zijn moeder is Hilke Van, een stermerrie van Alwin 469. Upke Van komt uit stam 54, heeft een verwantschap van 18,58% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door Adriaan van der Ven uit Vinkel en in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. Iris en Marijke, veel succes met de presentatie. And ladies and gentlemen, you see with group number 8 the numbers 15 and 16. 15 is Tjorre Evas. He's born in 2022. Is sired by Elias 494 and his mother is Sietske W, a star preferred mare from Ulbert 390. Tjorre Eva descends from mare line 25. Has a kinship of 17.47% and his height at Wittes is 1.62. He is bred by Evert Wind en Astrid Helderweg in Zevenhuizen en owned by Harm de Jong en Jikke van der Sijp in Oude Haske. Tjorre Evas is not a star yet, but he will be presented for the committee after the presentations this morning. With number 16, you see Upke Van. He's a star stallion, born in 2022, a son of Epke 474, and his dam is Hilke Van, a star mare from Alwin 469. Upke Van descends from mare line 54. His kinship is 18.58% and his height at width is 1.65. Upke Van is bred by Adriaan van der Ven in Vinkel and owned by Jos van den Broek in Horsen. Van boven. Ja, braaf. Druk dat soms een klein beetje zo aan je binnenbeen erachteraan. Ja. Dat dat nog net wat makkelijker wordt. Braaf. Zo, ja. Ja, dat werkt hoor. Juist. Daar achteraan. Goed zo. Ja. Kun je weer opvangen nog, Iris. Niet langer laten worden. Klein beetje steun geven. Kijk, lengte is mooi. Ja, natuurlijk. Maar lengte moet niet zijn dat hij net uit elkaar valt. Hij moet wel de verbinding houden om beter in balans te kunnen komen. Zo. Goed. Ja, daar achteraan, Marijke. Goed zo. Even keer weer stap tussendoor. Wissel dat gewoon een beetje af. Hè? Dat je een keer vaker een overgang, stap, draf, stap, braaf. Zo. Ja. En gelijk stappen. In de lengte uitschuiven. In de horizontale lengte uitschuiven. Juist, mooi. Dat is goed stappen, Iris. Zo erachteraan. Ja, braaf.
Goed zo. Zo komt er al mooi rust in het beeld, Marijke. Braaf, dat is goed. Ja, goed gedaan. Oké. Zo een keer voorbereiden voor een overgang straks naar de galop, Iris. Tijd nemen hoor. Gewoon rustig de tijd nemen. Dat het paard ook zich voor kan bereiden. Braaf. In de stap ook. Hou hem ietsjes nog in de bocht, Marijke, als je straks weer stapt. Ja, ja, braaf. Goed zo. Klein beetje opvangen aan de buitenkant. Met je binnenhand heel zacht. Dat je met je binnenhand nooit het binnenachterbeen in de weg zit, Iris. Heel belangrijk. Ja, mag je hand best een keer een beetje optillen, toestaan. Dat je tegen hem zegt van, op eigen benen, vriend. Zelf je hoofd dragen. Dat hij niet gedragen wordt door jouw hand. Nee, zelf. Hij moet dat zelf leren. Juist. Dus daarin je hand, mooi, dat is mooi. Kijk, daar wordt je galop meer gedragen. En dan wordt hij uiteindelijk ook weer lichter en makkelijker in de houding. En in zijn balans. Juist. Daar maar eens achteraan. Juist. Ja, dat werkt, Marijke. Nodig hem daar nog een beetje uit. Dat hij zich net een beetje uit kan leggen. Dat hij nog net iets makkelijker door kan rollen naar voren. Daar achteraan. Ja. Hij wil zich daar nog net een beetje terughouden. Juist, in de hals. Dus leer hem dat hij daar nog net een beetje toestaan. Dat hij nog net een beetje halsgebruik ontwikkelt. Dat hij de rug nog net wat makkelijker gaat gebruiken. Precies. Precies. Daar ja, daar komt. Kijk. Daar ja. Braaf. Een beetje ruimte meegeven. Zo. Dat is fijn. Dat is fijn. Kijk. Nou, braaf. Braaf. Klopje. Ja, goed gedaan. Je voelt het aan. Braaf. Maar dat scheelt dat hij zich daar net in de hals een beetje erin laat zakken. Kijk. Dan krijg je ook meer lichaamsgebruik. Juist. Goed gedaan. Even een keer weer draven. Even een keer weer stappen. En als je stapt, Iris, nog een tandje meer activiteit. Ja, doorstappen. Doorstappen. Tikkie. Doorstappen. Ja. Dat ook de stap functioneel blijft. Dus actief blijft. Dat die productief blijft in de stap. Door. Door. Ja, dat werkt, Iris. Heel licht contact, doorstappen. Wenden, Marijke. Heel veel wenden. Heel veel om je binnenbeen. Buig, wend, dat die losgelaten, dat ja. Ja, dat ja. Dat je die hals nog makkelijker erachteraan krijgt. Zo ja. Om je linkerbeen, om je rechterbeen. Maar daarmee plooien, buigen. Ja, dat hij de rug losser laat. Dat nog beter, dat stukje werk nog beter doet. Ja, dat. Ja, dat. Zo ja, braaf. En daar mag je een foutje in maken. Dat mag ook nog een storingje opleveren. Het is training. Zo ja. Precies. Dat wordt stappen. Zo ga je de hals beter eruit rijden. Ja, daar ja. Goed zo. Zo, dan bouw je rustig aan weer op naar een drafje. Teugel weer opnemen. En dan bereiden we voor een galopje op de rechterhand. Deze houding is beter, Marijke. Nou laat hij de hals al wat mooier er naar voren inzakken. Daardoor krijg je net wat meer lichaamsgebruik. Braaf, ga daar maar gewoon in mee. Braaf. Ja, braaf, ga maar mee. Juist. Zo is beter in de hals. Sta daar maar toe. Ja, goed gedaan. Dat werk. Zo een beetje ruimte meegeven in de bovenlijn. Ja, mooi. Dat is goed, Iris. Zo rijden mooi tegenaan. En dan af en toe, Iris, dan druk je je hand een beetje omhoog. Nee, voor me uitblijven. Juist. En dan kun je de hand ook weer een beetje ontspannen. Maar dan wordt hij lichter, omdat hij net iets meer balans maakt. Juist. Daar naartoe, Marijke. Dat is beter. Ja, daar naartoe. Goed zo. Nou wordt het mooi ontspannen. Krijg je ook een mooie orenspel.
Ja, goed. Dat is goed, Iris. Zo, braaf. Oké. Zo, ja. Ook al was zo'n overgang nog niet helemaal gepland, het was toch geen slechte overgang. Doe nog 1 keer aanspringen. Ja, braaf. Ja, braaf. Ook belangrijk dat die paarden leren op je hulpen te reageren. Dat is goed, Iris. Even een keer stappen tussendoor. Zo gauw je hoort dat hij zich een keer aantikt, dan is het net iets uit balans. Dus even tempo terug, even stappen. Braaf. Dat is een mooi stuk, Marijke. Nou druk je de hals mooi naar voren er tegenaan. Ja, daar moet die hals meer naartoe. Dan krijgt hij nog meer lichaamsgebruik. Dat stukje werk. Zo, ja. Ja, braaf. Dat stukje werk. Mooi. Kijk. Kijk, daar moet hij naartoe lopen. Dat is goed. Juist. Oké, even weer stap. Braaf, juist. Ja, opdrukken met je been, Iris. Met je onderbeen net ondersteunen. Af en toe een klein ophoudingje naar boven, dat je daar tegenaan rijdt. Ja, mooi. Goed gedaan. Dat is de juiste houding. Daar moet hij zich ontwikkelen. Ja. Zo, ja. Mooi. Ja, braaf. Goed, keurig. Dat is de goede houding. Ja hoor. Mag ook weer stap overgaan. Juist. En doorstappen. Wenden en doorstappen. Dat is wel heel belangrijk. Dat je ze in de stap, net om je binnenbeen, zo laat wenden. Kijk, dat. En nou zoals hij nou in de bovenlijn is, Iris, dat is een mooie bovenlijn. Is hij mooi in de horizontale, net in de met zijn hoofd onder de horizontale lijn. Daar krijg je mooi de ruimte en de losgelatenheid erin. Juist, zo. Dit werkt, Marijke. Zo die hals erin laten zakken, zo werken. Goed, dat is goed. Zo leren stappen. Daar, ja. Daar, ja. Oké. Ja, dames, bedankt voor de presentatie. En zomaar eens een beetje verder werken, dat je de aanleuning zo mooi verder ontwikkelt. Dat is heel belangrijk. En dat hoe fijner dat ze in de aanleuning worden, hoe makkelijker of het rijden wordt. En dit was een mooie, rustige, natuurlijke presentatie. Dank jullie wel. Ja, dames en heren, dat was groep 8. Wij vervolgen met groep 9 van de startlijst en dat zijn de nummers 17 en 18. Nummer 17 is Tobias van Zweeg, sterhengst, die wordt gepresenteerd door Franka Loos. En nummer 18 is Vision, sterhengst, die wordt gepresenteerd door Sabine van der Loenhorst. En u ziet Tobias en Franka binnenkomen. Ze zijn te herkennen aan de oranje band aan de bovenarm. En Tobias is een sterhengst, geboren in 2022. Een zoon van Detmer 519. En zijn moeder is Dagmar van Zweeg. En zij is een stermerrie van Marcus 491. Tobias komt uit de stam 25. Heeft een verwantschap van 18,37%. En een schofthoogte van 1,59 meter.
Tobias is gefokt door Lammert Postma uit Bornswaag en in eigendom van Tjalling de Boer en Hoekstra uit Oosterzee. En met nummer 18, Vision, ook een sterhengst, geboren in 2022. 3 jaar dus, een zoon van Boet 516. En de moeder van Vision is Noor van Visser, een stermerrie van Maurus 441. Vision komt uit de merrielijn 36, heeft een verwantschap van 17,95% en een schofthoogte van 1,66 meter. Vision is gefokt in Denemarken bij K. Nielsen in Suns en in eigendom van Frisons El Centenario in Mexico. Tobias, Vision, Franka en Sabine, succes met jullie presentatie. And ladies and gentlemen, you see group number 9. That's stallions number 17 and 18. 17 is Tobias van Zweeg, star stallion born in 2022. Tobias is sired by Detmer 519 and his dam is Dagmar van Zweeg. She's a star mare from Marcus 491. Tobias descends from mareline 25. He has a kinship of 18.37% and his height at withers is 1.59. His breeder is Lammert Postma in Bornswaag and the owners are Tjalling de Boer, combination with Hoekstra in Oosterzee. Tobias is presented by Franka Loos. And with number 18 you see Vision. He's a star stallion presented by Sabine van der Loenhorst, born in 2022, sired by Boet 516, and his dam is Noor van Visser, and she's a star mare from Maurus 441. Vision descends from mareline 36. He has a kinship of 17.95%, and his height at withers is 1.66. Vision is bred in Denmark with K. Nielsen in Soens, and he's owned by Frison El Centenario in Mexico. Ik mag niet met de kin op de borst. Ik moet daar naartoe lopen. Juist. Kijk, dat is wel belangrijk. Dat hij daar nog een beetje naar binnen komt, allemaal geen probleem. Maar leren dat hij daar zijn verbinding. Dan juist, kijk. Juist, goed gedaan in je hand. Hele goede hulp. Zo ja, dat werkt. Tikkie, tikkie, juist. Daar wijs jij hem de weg. Goed zo. Juist, die kant op, Franka. Braaf. Ja, daar naartoe. Zo. Heel mooi. Juist. Gewoon doorrijden. Ja, geeft niks. Zo, ja. Zo maak je dat geleidelijk aan.
maak je dat steeds stiller en steeds constanter in de aanleuning. En die paarden kunnen dat nog niet heel lang volhouden. Dus je moet zelf ook vaker nog even een keer weer terug. Maak altijd, dat geldt voor alle jonge paarden, maak korte reprises. Braaf. Zo ja. En stappen. En direct in de stap die ruimte, die rek erin brengen. Dat is zo belangrijk. Braaf. En dan moet je riskeren dat hij een keer een half dribbeltje maakt. Helemaal niet erg. Maar als je tegen het optimale ruime aan wil, ja, dan zoekt dat wel een keer de grens op. En dan gaat hij een keer over de grens en dan dribbelt hij een keer aan. Ja, nou en. Maar dan krijg je wel meer rek en meer ruimte. En dan verleg je namelijk de grens op den duur. Zo ja, braaf. Oké, draven we nog een keer weer aan. En dan bereiden we voor op de linkerhand met een keer een overgangetje naar de galop. Zoek even een beetje ruimte, Sabine. Ja. Zo, goed gedaan, goed gezien. Braaf. Scheelt ook als je een beetje ruimte, dan hebben ze braaf. Als je te dicht bij elkaar komt, dan fokken ze elkaar net een beetje op. Neem de tijd, Franka. Gewoon oversteken. Op de volgende kant kun je ergens wel een keer een overgangetje maken. Braaf. Juist, juist. Ga maar mee, ga maar mee. Ja, braaf. Laat het maar gaan. Braaf. Goed, Sabine. Die kant op. Ja, weer de hand een beetje daar naar boven, naar voren. Ja, goed gedaan. Daar moet het naartoe gereden worden. Ja. Mooi, braaf. Zo. Ja, fijn. Hey, dat werkt hoor. Ja. Braaf. Goed zo. Even een keer weer draven, Franka. Oh. En dan straks nog een keer aangalopperen. Het is belangrijk dat je even weer tot rust komt. En dan doe je nog een keer opnieuw. Dat hij leert van, oh ja, ik kan dat wel, kan makkelijker. Braaf. Zo. Juist, neem een keer terug. Oh. Juist. Braaf. Oh. Even een keer terug, Franka. Even weer terug, ja. Even rustig in de draf, even weer een beetje rustig maken. Dat je even weer, even een keer ademhaalt. Even een keer ietsjes erin laten zakken. Oh, braaf. Zo, ja. Goed zo, kijk. Dat, braaf. En dan doe je zo nog een keer weer een aangalopperen. Kijken of die iets makkelijker, braaf, tot rust in die galop wil komen. Ja, mooi, braaf. Goed zo, goed zo. Dat scheelt. Dat scheelt. Braaf. Oké, keer weer draven. Braaf. Hoe vaker of je aanspringt, hoe vaker of je die overgang maakt en hoe vaker dat korte stukje galop, hoe makkelijker of ze tot rust komen. Want je hebt dat is altijd, het moment van aangalopperen, daarna heb je de meeste balans. Hoe langer een paard galoppeert, hoe moeilijker of het is om hem achterop te houden. Dus vandaar dat je in de galop iedere keer even aanspringt, weer draaft. Even aanspringt en weer draaft. Dus die momenten gewoon wat vaker en wat korter, dan blijven ze beter achterop. Hand veranderen. Dat is mooi, Sabine. Zo druk jij hem er mooier naar voren tegenaan. En zo krijg je makkelijker die neus eruit. Ja, dat werkt. Zo. Juist. Braaf. Dat is mooi. Laat hem daar mooi naartoe lopen. Juist. Kijk. Dat werkt. Braaf. Goed zo. Zo. Ja. Laat hem maar stappen, Franka. Daarheen. Als hij een keer aan kan galopperen, Sabine, dan mag dat, hè? Jij doet gewoon je eigen ding. Braaf. Mooi. Mooie overgang. Zo ernaartoe. Juist. Juist. Zo ernaartoe. Braaf. Ja, ja. Goed gedaan. Mooi. Braaf.
Ja, dat kan net. Het was een beetje een nauw gaatje, maar zo ja. Braaf. Ja, gang is alles. Ja. Wie bang is verloren. Zo. Goed gedaan hoor. Braaf. Zo. Juist. Juist. Goed zo. Een keer weer draven. Braaf. Even hoefslag. Ja. Hoefslagvrij. Juist. Zo een beetje voor je uitdrukken. Ja, daarheen. Zo. Goed zo. Dat is mooi. Ja. Kijk, Sabine. Nou krijg jij de hals er mooi uit. Nou begint hij de bovenhalsspier mooi aan te spannen. Mooi orenspel. Braaf. Mooi stuk hoor. Daar mag hij weer mee stappen. Hou even de hoefslag een beetje vrij, dan kan Franka er een keer omheen galopperen. Dat is mooi, Sabine. Juist. Zo, ja. Ja. Braaf. Ja, laat hem maar een beetje gaan. Nooit tegen de natuur van een paard inwerken. Altijd heel. Wil jij gaan? Nou, dan ga ik wel mee. Mits dat het niet onder controle blijft. Maar anders, laat hem even. Braaf. Ja. Juist, fijn. Zo. Kijk. Kan hij even zijn ei kwijt? Kan hij even lekker... Ja. Zo, ja. Kan hij zijn mechaniek even tonen. Braaf. Goed gedaan. Juist, wenden, wenden, wenden. Rustig. Braaf. Juist. Daar naartoe. Ja, dat Franka. Braaf. Nog 1 keer aanspringen. Tijd nemen hoor. Dit is wel mooi. Braaf. Braaf. Juist. Goed zo. Ja, daar naartoe. Ga maar mee, ga maar mee, ga maar mee. Juist. Laat hem maar afrollen. Laat hem maar... Ja, braaf. Goed zo. Kijk, dat werk. Goed. Laat maar gaan. Komt vanzelf terug. Ja, dat komt al. Totdat jij het moment krijgt dat jij hem een beetje aan kan duwen. Dat hij er net naartoe moet lopen. Braaf. Oh maar, kalm. Zo, daar naartoe. Juist. Braaf. Kijk, Franka, dat werk. Zo zijn werk leren. Goed hoor. Braaf. Een paard heeft nog veel actie, heeft nog veel power om te gaan. Dus dat moet allemaal nog een beetje in goede banen geleid worden. En die energie die moet nog een beetje gedistribueerd worden in het lichaam. Braaf. Maar een belangrijke eigenschap is als een paard wil gaan. Een paard met innerlijke drive, met innerlijke go, heel belangrijk. Alleen aan de ruiter dan de taak om dat allemaal een beetje te regelen. Braaf. Zo, laat maar stappen. Ja. Ja, dames, bedankt voor de presentatie. En ook mooi om te zien dat die paarden toch makkelijker al de verbinding zoeken en de hand opzoeken. Waardoor ze ook hun bewegingsafloop zo optimaal mogelijk kunnen tonen. Dank jullie wel. En wij vervolgen het programma met groep 10. En die bestaat uit de hengsten nummer 19 en 20. 19 is Kim SR, een sterhengst. En die wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met nummer 20 Okke van den Elsmos. Een sterhengst die gepresenteerd wordt door Tanne Visser.
keurig, hè? Met nummer 19 Kim S.R., sterrengs geboren in 2021. Een zoon van Bastiaan 510 en zijn moeder is Amarens S.R., een stermerrie van Tjalle 454. Kim komt uit stam 50, hij heeft een verwantschap van 17,79% en een schofthoogte van 1,66 meter. Kim is gefokt door Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en in eigendom van Johan Veenstra en Westie Teling uit Sumarum. En met nummer 20, Okke van den Elsmos, sterhengst uit 2020, dus 5 jaar. Zijn vader is Tiemen 503 en zijn moeder Wopke van het Geerland, een sterpreferente prestatiemerrie van Riepke 321. Okke komt uit merrielijn 161, heeft een verwantschap van 17,98% en een schofthoogte van 1,65 meter. Okke is gefokt door RGA ten Tije in Haaksbergen en in eigendom van Marcel Heuker uit 1. Succes voor Tané en Jelmer en voor Johan. Ja, dank u wel. We gaan rustig aan beginnen. En overgangen, Tij. Ladies and gentlemen, this is group number 10. Number 19 is Kim S.R., a star stallion born in 2022, so 3 years old. Sorry, 2021, so 4 years old. Kim is a son of Bastiaan 510 and his dam is Amarens S.R., a star mare from Tjalle 454. He descends from mareline 50, has a kinship of 17.79% and his height at withers is 1.66. Kim is bred by Sjoerd Ruiter in Nijbeets and owned by Johan Veenstra and Westie Teling in Sumarum. And with number 20 you see Okke van den Elsmos and he's presented by Tané Visser. Okke is a son of Tiemen 503 and his dam is Wopke van het Geerland and she's a star preferent prestatie, crown jewel, sired by Riepke 321. Okke descends from mareline 161. He has a kinship of 17.98% and his height at withers is 1.65. Okke is bred by Ten Tije in Haaksbergen and owned by Marcel Heuker in 1. Zo, braaf, kijk. Heel goed. Dat is een mooi stuk. Dat bedoel ik met, maak het in het begin niet te moeilijk. Als hij nog ergens wat spanning heeft, dan gewoon wat eerder af. Zorg eerst dat je beter binnenkomt bij een paard. Juist. Juist, dat is goed, jammer. Gewoon zo wat overhangetjes. Jij kunt, ja mooi. Jij kunt gewoon je eigen ding doen, Jelmer. Wat overgangen maken, wat wendingen rijden. En of je dan een keer iets over de teugel komt, is helemaal niet erg. Je houdt het gewoon mooi zacht aan de voorkant en rijdt daar zo achteraan dat hij de hand mee kan nemen naar voren. Kijk, dat is de bedoeling. Daar rustig mee aan het werk. Keurig. Kijk. Zo ja. Zo is goed. Zo achter de hand aandrukken. Braaf. En uiteindelijk, dan lopen ze vanzelf langs het publiek. Maar eerst even zorgen dat die zo de aanleuning, zo de verbinding, zo aan de hulpen komt. Mooi. Dat is een mooi stuk.
Zo kun jij hem ontwikkelen in zijn balans. Beter tij. Dat is goed hoor. Mooi. Druk dat zo steeds een beetje voor je uit. Hoe stiller jij je hand hebt, hoe makkelijker hij die aanleuning accepteert. Dus iedere keer, hoe stiller ik het hou in mijn hand, hoe stiller hij de hand mee wil nemen, hoe makkelijker. Dus daar goed op concentreren. Hou het mooi stil. Hou het mooi stil in verbinding. Juist, juist. Mooie overgang terug. Dat. Goed, goed. Daar achteraan stappen. Doorstappen tussen je been. Tussen je been aandrukken. En hand altijd stil. Ook niet te breed met de hand. Want dan kan die hals naar links en naar rechts en zijn hoofd alle kanten op. Opgesloten tussen twee teugels. Dat is het belangrijkste. Stuur tussen twee benen. Dit. Daar draaf je weer aan en dan gelijk weer wenden. Maar niet met je hand, gewoon met je been sturen. Juist. Hey, dat is belangrijk. Hoeven wij niet meer uit te vinden, hè? Staat in alle boeken. Hals opgesloten tussen twee teugels. Mooi, keurig. Zie. Dat hebben ze niet voor niks bedacht. Dat hebben onze voorouderen al lang uitgevonden. Dat dat veel beter is. Zo. Mooi. Daar komt hij, hè, Thij? Daar komt hij. Krijg je rust erin. Krijg je lengte erin. Begint hij te gehoorzamen. Braaf. Daar naartoe werken. Ja, mooi. Braaf. Zo zijn ding leren. Mooi. Ja, goed zo. Braaf. Oké. Zo. Nog één keer hand veranderen, Thij. Dan gaan we even op de rechterhand beginnen met een galopje. Goed, Jelmer. Even tijd nemen, Thij. Wachten. Even tijd nemen. Wenden. Als hij aan het schreeuwen is, is hij niet ontvankelijk voor hulpen. Dus dan kun je nooit fijn aanspringen. Braaf. Even zoeken. Juist. Daar, ja. Buitenbeen. Niet aan de binnenteugel zitten. Ja. Stuur vanuit je buitenbeen de wending. Binnenteugel moet je niks mee doen. Braaf. Zo ja. Daar achteraan sturen. Goed gedaan. Juist, dat is goed, Jelmer. Braaf. Keer weer een overgangetje naar de draf. En dan nog een keer weer aanspringen als hij rustig draaft en de hals erin laat zakken. Braaf. Even tijd nemen dat je de draf rustig hebt. En dan druk je nog één keer aan met buitenbeen. Keurig. Wacht maar. Zo, wenden. Braaf. Ietsjes buitenbeen. Braaf. Binnenhand zacht. Hand mooi stil. Niet zoveel binnenhand. En de stok, weg met de stok. Want hij wordt daar narrig van. Braaf. Ja, braaf. Zo, ja. Goed zo. En stil die hand. Stil naar voren. Zo, ja. Goed zo. Braaf. Dat leren. Goed gedaan. Kijk. Zo bouw je dat mooi op. En zo krijgt hij de kans om te galopperen. Braaf. Dat werkt hij. Goed zo. Braaf. Handen stiller, dichter bij elkaar. Je hebt een Mini Cooper met een heel klein stuurtje. En geen vrachtwagen. Met een heel groot stuur. Maar jij doet of dat je in een vrachtwagen zit met een heel groot stuur. Maar het is een heel klein stuurtje. Juist. Zo ja. Opsluiten. Braaf. Stap. Daar achteraan. Juist. Dat leren, ja. Braaf. Nou begint hij te zoeken in voorwaartse richting naar je hand. Zo, mooi. Kan er een tandje bij, Jelmer, in de stap? Ja, net een tandje meer rek. Braaf. Dat. Zo. Doorstappen. Ja, doorstappen. Goed zo. Gaan we op de linkerhand. Braaf. Zo.
Zo, oké. Kun je weer aandraven. Zo, ja. Ja, laat hem daar maar opzoeken, Tij. Mooi. Druk aan met je been. Hand mooi stil naar voren. Druk aan met je been. Ja. Braaf, braaf. Daar komt al, daar komt. Zo, ja. Daar naartoe. Dat is goed, Jelmer. Zo er tegenaan. Ja. Braaf. Kijk. Dat is een mooie houding, Jelmer. Zo in balans en een goed tempo. Zo rijden. Juist. Keurig. Braaf. Niets meer vragen dan dit. Heel goed. Zo, ja. Alles wat je meer zou vragen, dat zou boven zijn kunnen zijn, boven het niveau zijn wat je moet laten zien. Dus belangrijk is, je moet ook tevreden zijn als een paard zich daar heel mooi in de houding, in balans, met een heel goed tempo zich presenteert. Dan is dat het optimale. Het is niet altijd meer en meer. Minder kan soms ook meer zijn. Ja, ga maar mee, ga maar mee. Dat moet je nog een beetje accepteren. Maar het paard gooit zich nog een beetje omhoog van achteren. Omdat hij aan de voorkant nog niet alle vertrouwen heeft dat hij dat om kan zetten in de ruimte naar voren. Dus als een paard zo aangaloppeert, dan moet er in jouw gedachten zijn, oh, ik moet hem een beetje ruimte geven, dat hij met die impuls naar voren kan. Braaf, dat is goed, Jelmer. Zo, daar werken. Ja, ga daar maar in mee. Ja, daar, ja, braaf. Goed, dat is goed. Zo, juist. En dan in het draven weer een beetje laten zakken naar voren. Dat die hals nog iets gemakkelijker wordt. Ga maar mee in de hand. Zo, juist, ga maar mee. Zo, dan voorzichtig nog een keer met iets minder hulp een keer aangalopperen. Voorzichtig, ietsjes buitenbeen achter. Mooi, hebben ze, hè? Als ik voor ruimte geef, kan ik achter makkelijker ondertreden. Dat vraagt het paard van jou. Mag ik voor iets meer ruimte, dan kan ik makkelijker ondertreden. Braaf, juist, mooi voorbeeld. Heel goed gedaan. Zo, ja. Zo, dat is goed, Jelmer. Zo. Geef de ruimte, Tij. Ja, kijk. Kijk. Zo moet jij die hals van je afrijden. Dan krijgt dat paard een beter lichaamsgebruik. En kan hij met zijn krachten makkelijker de goede kant op. Juist, mooi. Zo trainen. Ja, ook deze beide. Vriendelijk bedankt voor jullie voorstelling. En ja, minder is meer, Jelmer. Moet zeker niet meer. Het is heel mooi zo in de aanleiding, mooi in balans. Dus dat is waar dit voor bedoeld is. Ja? Heel veel succes. En Tij, niet te kort, gewoon eerst stil. Als hij nog iets meer lengte in de hals krijgt, gaat hij het lichaam beter gebruiken. Ja, dan wordt het allemaal nog wat gemakkelijker. Heel veel succes. Met dank aan Jelmer en Tanné voor de presentatie. Groep 11, dat zijn de nummers 21 en 22. Tije VDM met Franka Loos en nummer 22 Tjisse SE met Sabine van der Loenhorst. En na groep 11 komt er dus een groep 12, of 11a beter gezegd, met de nummers 50 en 12.
U ziet band nummer 21, Tije VDM, sterhengst, geboren in 2022. En een zoon van Epke 474. Zijn moeder is Lotte van de Marbehoeve, ster dubbel A-merrie van Uldrik 457. Tije komt uit merrielijn 214, heeft een verwantschap van 17,87% en een schofthoogte van 1,62 meter. Tije is gefokt door Sjoerd van der Meulen uit Siegerswoude en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga. En hij wordt gepresenteerd door Franka Loos. En met nummer 22, Tjisse SE, sterhengst, geboren in 2022, dus ook 3 jaar. En een zoon van Boet 516. Zijn moeder is Gietje SE en zij is een stermerrie van Alwin 469. Tjisse komt uit merrielijn 103, heeft een verwantschap van 18,22% en een schofthoogte van 1,65 meter. Tjisse is gefokt en in eigendom door S. Elzinga uit Oudega. Succes voor Franka en Sabine en voor Johan. Doe maar even je hand veranderen, Sabine. Dan gaan we op de linkerhand beginnen. You see a group number 11 with the numbers 21 and 22. 21 is a Tije VDM, a star stallion, born in 2022. He's a son of Epke 474 and his dame is Lotte van der Marbehoeve. She's a star double A mare from Uldrik 457. Tije descends from mareline 214. He has a kinship of 17,87% and his height at withers is 1,62. Tije is bred by Sjoerd van der Meulen in Siegerswoude and owned by Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. And with number 22, Tjisse SE, a star stallion born in 2022, is sired by Boet 516 and his dam is Grietje SE, star mare from Alwin 469. Tjisse descends from mareline 103. He has a kinship of 18,22% and his height at withers is 1,65. The breeder owner of Tjisse is S. Elzinga in Oudega. Al wil je nog niet te dicht langs de wand, geef niet, dan doe je ietsje windelslag. Maar het linkerbeen kunnen we dan zelfs een beetje naar buiten. Ja, dat is nog makkelijker als je het eerst. Het mondje nog wat smakelijker wordt. Gewoon net makkelijker met de ogen. Ja, dat gaat. Goed zo. Zo. Ja hoor, dat is goed, Sabine. Tempo niet te hoog, dat die, kijk, of even een keer een paar pasjes naar voren, maar niet te lang nog. Want dan vindt hij het moeilijk om achter nog genoeg onder te schuiven. Dus je houdt het tempo iets rustiger, dat hij eerst zijn balans en zijn losgelatenheid wat beter heeft. Braaf. Zo, ja, dat werkt. Juist, dat is goed. Ook je linkerteugel zacht, dan met je linkerbeen een klein beetje naar buiten duwen, dat hij dat geleidelijk aan leert. Zo, braaf, dat is goed. Juist. Zo. En met die overgangen kun je die paarden zo mooi leren dat ze opvangen. Braaf. Dat ze zich opvangen achterop. Als ze zich mooi ontspannen in de hals en je maakt dan de overgang, dan vangen ze zich achter mooi op. En op 2 benen weer aandraven. Dus het effect van aan de hulpen wordt daarmee ook veel beter. Braaf, juist. Goed zo. En je houdt lucht in de paarden. Braaf. Zo, mooi, mooi. Dat Sabine, braaf. Kijk, zo werken. Ja, goed. Zo, nog een keer weer aandraven. En dan bouw je dat op met een overgangetje ook naar de galop uiteindelijk. Gewoon de tijd nemen, dat je eerst in de draf mooi in balans, dat je controle hebt in de draf. Kalm, kalm.
tijd nemen. Braaf. Zeker daar naar die deur toe, dan is er wat te kijken. Dan is de aandacht net een beetje ervan af. Doe even een keer weer linksom, Franka. Zo, dat is goed, Sabine. Dat was een mooie overgang. Daar was de concentratie meer bij jou. Braaf. Ja, mooi. Dat is mooi, Franka. Zo er naartoe laten lopen. Ja, braaf. Ja, braaf. Zo, goed. Ja, daar naartoe, Sabine. Maak maar weer een overgang, Sabine, naar de draf. En dan doe je straks nog een keer aangalopperen. De tweede helft, dan zakt hij al een beetje erin. Dus dan moet je een klein beetje het voor je houden. Gauw weer een overgangetje terug. En een keer weer opnieuw aangalopperen. Gewoon tijd voor nemen. Dat hij dat kan ontwikkelen. Braaf. Zo, ja. Kijk, dat is een mooie houding. Daar kon je ook heel mooi aangalopperen. Braaf. Zo. Een beetje opvangen, Sabine. Nog iets rustig. Braaf. Braaf. Met name in de draf nog een tandje rustiger. Dit is goed. Gewoon, juist. Daar mooi tegenaan. Braaf. Ja. Ja. Dat. Oké. Braaf. Zo. Zo stap je goed, Franka. Dat is goed. Zo, dat. Ja, mooi. Ja, oké. Braaf. Daar werken. Goed. Een keer weer stappen, Sabine. En dan laat die hals weer zakken naar voren. Braaf. Zo. Juist, dat is mooi, Franka. Dat is in balans. Braaf. Zo klimt hij er mooi in. Heel zacht maken aan de voorkant. Dat mondje mooi af kan kauwen op het bit. Braaf. Juist. Dat is mooi in balans. Keurig. Zo hoort dat. Braaf. Alleen nog maar het mondje een beetje verzorgen in de hand. Verder niks. Balans is mooi, de tact is mooi. Neem tijd. Braaf. Zo, ja. Klein beetje helpen met je buitenbeen. Binnenhand zacht. Braaf. Klein tikje buitenkant. Ja, hebben ze al. Ga maar mee. Binnenhand luchtig. Laat maar galopperen. Braaf. Kijk. Dat is goed. Dat komt al. Zo er naartoe laten lopen. Juist. Dat is de bedoeling. Ja. Mooi. Oké. Heel goed. Nou komt er ook rust in zijn bewegingsafloop. Krijgt hij rust in zijn lichaam? Fijn. Kijk. Dan kun je hem loslaten. Braaf. Bij wijze van spreken. Zo, ja. Goed gedaan. Heel mooi. Zo. Juist. Die van Sabine. Voorbereiden. Ja, tikkie. Neem maar rustig even weer terug, Sabine. Tijd nemen. Wend maar rustig even een keer weer af. Braaf. Zo. Ja, klein beetje met buitenkant erbij. Buitenteugel, binnenhand zacht. Ja, dat had al mooi gekund. Braaf. Zo. Goed zo. Juist. Klein drukketje buitenbeen. Stap er zo in. Ja, mooie overgang. Goed gereden. Dat werk. Ja, dat mooi zo voor je. Daarheen. Juist. Geeft niks. Braaf. Ja. Niet te veel binnenteugel. Als hij voorom springt, dan hangt hij een beetje in de binnenteugel. Dan hou je het hoofd ietsjes naar buiten, dan kan hij het makkelijker verwerken. Zo, ja. Ja, daar. Goed gedaan. Zo, braaf. Oké. Dat werk. Ja. Mooi. En weer rust in de draf. Weer een tandje terug. Tandje rustiger. Ja, braaf. Daar naartoe. Zo. Oké. Mooi. Dat werkt, Sabine. Schuif maar een beetje uit. Een keer weer stappen. Dat is een mooie houding hoor, daar. Keurig. Zo er naartoe werken.
Ja, braaf. Zo. En stappen. Ja, schuif maar uit. Juist. Goed. Dat is al mooi, Franka. Braaf. Ja, een beetje hoefslag vrij houden. Ja, zo, daar naartoe stappen. Mooi. Als hij nog een tandje naar voren kan, mag dat. Ja, dat mag. Dan mag je nog net ietsjes toe. Zo, dat. Ja, dat is beter. Mooi. Kijk, zo krijg je al wat meer rust, Franka. Maar voor een jong paard dat hij iets in het begin van zijn scholing nog wat meer tempo nodig heeft, is helemaal niet erg. Kijk eens. Braaf. Dat werk doen. Juist. Goed zo. Braaf. Zo. Oké. Rustig weer terug. Braaf. Zo. Laat de hals maar zakken. En schuif dat maar naar voren. Doorstappen. Doorstappen. Ja, maakt niet uit. Reactie heeft hij, dus belangrijk. Innerlijke reflex, heel belangrijk. Niet ronde maken, iets optillen met je hand, daarheen. Ja, hij moet daar leren werken. Ja, daar moet hij naartoe leren werken. Dat hij daar een keer aandribbelt is niet erg. Maar hij mag zich niet terugdrukken in de neus, want dan sluit het zich af. En dat willen we niet. Open, daarheen. Ja, tikkie, dat hij daarheen. Zo ja, kijk, daar komt hij losser. Juist, dat leren, goed gedaan. Daar schuift hij beter door van achter. Braaf. Mooi. Ja, dames, goed gelukt. Netjes voorgesteld. Zo kun je de paarden mooi beoordelen. Heel veel succes in jullie verdere opleiding. En dames en heren, we zijn toegekomen aan de laatste groep van vandaag, groep 11a, met de 2 toevoegingen in het programma. Nummer 50 is overgekomen van morgen, die zou morgen eigenlijk zich presenteren, maar die is er vandaag bij. Dat is Ties van der B en die wordt gepresenteerd door Demi van Nuys. En nummer 12, die stond al ingeprogrammeerd voor vandaag, dat is Victor Stal de Oergong en die wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Nou, we starten deze groep met nummer 12. En nummer 12 is Victor Stal de Oergong, sterhengst, geboren in 2022. En Victor is een zoon van Wolter 513. En zijn moeder is Romy Stal de Oergong en zij is een stermerrie van Standard 447. Victor komt uit merrielijn 50, heeft een verwantschap van 16,6% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt door A. Zwaagman in huis en wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met nummer 50 ziet u Ties van der B.
Een sterrengs, ook geboren in 2022. Ties is een zoon van Waander 512 en zijn moeder is Anke Aaltje van de Reuzenpolen en zij is een stermerrie van Rindert 406. Ties komt uit merrielijn 103, heeft een verwantschap van 17,83%, een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt door H.A.J. van Bussel uit Ommel en in eigendom van SD Stables in Mierlo en Jeffrey en Mary-Ann Mars uit Amerika. Wij wensen Jelmer en Demi succes en het woord is aan jou, Johan. Goed, dan gaan we met deze groep beginnen. Ladies and gentlemen, this is the last group of today. Number 11A, and it's the numbers 50 and 12. And with number 12, you see Victor Stal de Oergong, a star stallion from 2022. Victor is sired by Volter 513, and his dam is Romy Stal de Oergong, a star mare of a standard 447. Victor descends from mareline 50. He has a kinship of 16.6%, and his height at withers is 1.64. Victor is bred and owned by the family Zwaagman in Huns, is presented by Jelmer Ketelaar. And with number 550, this is Ties van der Bee, star stallion also from 2022. Sired by Waande 512, his dam is Anke Aaltje van de Reuzenpolen and she's a star mare from Rindert 406. Ties descends from mareline 103. He has a kinship of 17.83% and his height at withers is 1.61. Ties is bred by H. van Bussel uit Ommel and owned by SD Stables in Mierlo and Jeffrey and Mary-Ann Mars from America. Ties is presented by Demi van Nuys. Hoe weinig hulp of je moet komen. Braaf. Ook in dat draven, een beetje wenden, overgangetje maken. Braaf. Gewoon zo rustig aan beginnen. Braaf. Dit werk, hè? Ja. Ja, dan wend maar rustig een keer vaker af, Demi. Dat hij nog wat makkelijker op jouw binnenbeen reageert. Juist. Dit is belangrijk, hoor. Zo. Leren dat ze op je hulpen erachteraan te rijden zijn. Hij begint al op te zoeken, Jelmer. Hij begint de hals al op te zoeken en de aanleuning al te zoeken in voorwaartse richting. Dat is belangrijk. Mooi. Deze houding, hoor, Demi. Zo voorzichtig aan de voorkant. Daar mooi naartoe drukken. Ja. Braaf. Goed zo. Juist. Moet ook zeker niet ronder worden, Demi. Dus dan af en toe met je hand een klein beetje voor je uitschuiven. Dat hij net een beetje mee durft te nemen. Ja. Kijk. Dat is belangrijk. Zo. Juist. Goed zo. Ja, braaf. Dat werkt, Jelmer. Dat is goed, hoor. Zo begint hij mooi aan te leren wat de bedoeling is. Ja. Ja, af en toe nog een klein beetje uitschuiven. Ja, braaf. Dat idee, ja. En dan eerst in tempo nog een beetje terug, Demi. Dan kun je nog net met je been iets makkelijker erachteraan drukken. Nou knikt hij er nog net een beetje doorheen. En dan laat hij zich daar nog net wat weinig in bewerken. Dus een beetje terug, een klein beetje toestaan. Dat je daar net wat makkelijker bij kan komen. Braaf, goed gedaan. Juist. En ook in de stap een keer op twee benen aandrukken. Hey, voor me uitblijven. En van daaruit dan een keer weer aandraven. Dat hij mooi de lengte erin houdt. Zo. Braaf, dat is goed. Zo werken, Jelmer. Zo er naartoe. Ja, goed zo, Demi. Een keer weer aandraven.
Zo krijg je de lengte erin, Jelmer. Dat is goed. Mooi. Braaf. Juist. Een keer stappen nog even tussendoor. En dan kan Demi alvast een keer opbouwen voor een galopje. Braaf. Dit is wel beter, Demi. Als je, ja, pas op, ja. Net toen ik zei het is beter, toen zakte die weer een beetje dieper erin. Ga maar mee, ga eerst maar mee. Laat die galop een beetje afrollen naar voren. Ja, en doe de hand een klein beetje mee optillen, dat hij de neus mee kan nemen naar voren. Ja, braaf, braaf. Dat is de bedoeling. Juist. En als het paard dat tempo nodig heeft om nog de neus ervoor te houden, nou, dan is dat zo. Maar helemaal niet erg. Braaf. Precies. Juist. Goed sturen vanuit buitenteugel, buitenbeen. Binnenhand makkelijk. Braaf. Altijd omdenken. Juist. Braaf. Goed gereden. Maar nou rij jij erachteraan. Nou druk jij het er naartoe. Heel belangrijk. Mooi hoor. Heel goed. Zo er naartoe werken. Ja. Keurig. Ja. Keer weer draven, Jelmer. Braaf. Niet te lange stukken. Braaf. Keer vaker is beter dan een 1 keer lang. Braaf. Mooi, Demi. Juist. Braaf. Keer weer draven. Zo. Opvangen. Ja. Doe nog een keer een stukje galop. Braaf. Neem de tijd. Maar vooral liever een paar kortere stukjes, dat die paarden ook echt makkelijk in balans kunnen komen. Ja, ook een keer uitnodigen in de galop. Als ik hem nou eens een beetje toesta in de hand, kan hij het ook op eigen kracht. Kan hij ook met wat minder verbinding. Kijken wat hij dan doet. Braaf. Ja, braaf. Goed zo. Zo leert hij dat. Mooi. Mooi stuk. Ja. Goed gereden. Heel goed gereden. Daar klom je er heel mooi tegenaan. Braaf. Dus die uitnodiging om een keer je hand een beetje te ontspannen en zeggen van, als ik mijn hand nou een beetje naar voren doe, hoeveel heeft hij dat nog nodig om op eigen kracht een keer een paar sprongen te maken? Dat was een heel mooi voorbeeld. Goed gedaan. Een keer van hand veranderen in het stappen. Zo ja. Dat. Ja, braaf. Dat. Goed. Ja, dat is goed, Demi. Naar voren. Ja, hij mag naar voren, naar beneden. Maar hij mag niet terug naar beneden. Dus iedere keer uitschuiven naar voren, dan een klein beetje zakken. Daarheen. Ja, mooi. Dat is mooi ontspannen. Zo leren werken. Oké. Ja, bouw maar rustig weer op. Naar een overgangetje naar de draf. Dat hou je zo mooi voor je. Ja hoor, dat is goed, Jelmer. Daar tegenaan. Daar in de verbinding rijden. Ja, braaf, braaf. Zo. Tik, tik, tik. Juist. Zo. Oké, dit tempo hoor. Niet hoger dat tempo. Mooi rustig tempo. Daar houdt hij zich het beste in balans. Zo ja. Ja. Goed. Ja. Dat. Dat, Demi. Mooi. Oké. Maak maar weer een overgang naar de draf. Ja. Dat is goed, Jelmer. Zo er tegenaan. Ja. Dat werk doen. Ja. Zo. Braaf. Goed gedaan. Zie. Zo krijg je mooi de rust erin. En dan krijg je ook dat hij op jouw hulpen makkelijker reageert als je een keer aan wil galopperen. Als jullie zover zijn, dan maak maar rustig een keer een overgangetje. Maar vooral vanuit deze rust. Dat is belangrijk.
Ja. Ja. En af en toe aan je binnenhand een beetje voor je zetten. Ja, dat Jelmer. Dan gaat hij net wat mooier in de schof naar boven. Juist, dat werk. Braaf. Zo. Juist, goed gedaan, Demi. Mooi de wand opgezocht en dan druk je mooi vanuit je buitenbeen erin. Ja, dat mooi zo voor je. Daar mag hij. Ja, mooi. Dat is een mooie houding. Zo er naartoe galopperen. Juist. Braaf. En dit tempo eerst even zo laten. Braaf. Dit werkt hoor. Ja. Dat is goed, Jelmer. Zo, kun je weer draven. Nog niet te lange stukken. Braaf. Binnenhand mooi zacht. Daarheen. Juist. Binnenbeen ondersteunen, Demi. Braaf. Daarheen. Ja. Oké. Zo. Weer iets meer rust nog in de draf, Demi. Beetje rust. En dan nog een keer weer aanspringen. Tijd nemen. Braaf. Daar kun je mooi een keer weer aanspringen. Braaf. Zo. Juist. Goed hoor. Braaf. Ja, kalm. Juist. Goed. Ga daar maar in mee. Zo, ja. Laat dat zomaar afwikkelen naar voren. Ja, dat werkt. Goed gedaan. Juist. Mooi hoor. Kijk, nou komt hij met de neus er meer uit. Daar, ja. Daar krijg je een mooie rek in de sprong, mooie ruimte in de sprong en met een betere aanleuning. Heel goed. Braaf. Kijk, zo er naartoe werken. Goed gedaan. Braaf. Mooi, laat maar stappen, Demi. Ja. Mooi. Ja, ook voor jullie nog even zo in de stap. Mooi die stap een beetje uitschuiven naar voren. Maar aan de Amazones en ruiters hartelijk dank voor de plezierige medewerking die zij getoond hebben. En namens mijn persoon ook heel hartelijk dank voor jullie inzet en de presentatie. En het gemakkelijk kunnen onderwijzen om iets te kunnen verbeteren. Dus ik vond het plezierig om te doen. Heel erg bedankt jullie. En veel succes in de verdere opleiding. Ik dank jullie wel. En wij danken jou ook, Johan, voor je hulp om het beste zowel uit de paarden als uit de ruiters te halen. We kijken uit naar de dag van morgen, dames en heren. De livestream is op zo dadelijk. En morgen vervolgen we de voorrijdag met nog een keer 32 jonge hengsten. Het programma hier binnen zal zonder livestream doorgaan rond de klok van 1 uur. Waarbij een 7-tal hengsten nog op exterieur wordt gekeurd. En dat gaat buiten op het straatje plaatsvinden. Ladies and gentlemen, thank you very much for watching. Thanks for everybody who helped to make this day for a success. And we hope to see you all again tomorrow morning at 9 o'clock for the second presentation day, part 1. Thank you for watching and see you tomorrow. Dank u wel voor het kijken en graag tot morgen.